सभी सुनने वालों को एक बार फिर नमस्कार और आदाब अरसे। ये शाम के प्रोग्राम में प्रोग्राम हम तुम और वो के साथ फिर हाजिर हूँ प्रोग्राम आपके लिए पेश करने के लिए कुछ खास खबरें आपको सुनाने के वास्ते। बुध आज अप्रैल के 28 तारीख 28 अप्रैल जिन लोगों के सालगिरह शादी विवाह है सभी को मुबारकबाद खुशियाँ बधाइयाँ पेश है। जो लोग बीमार है लाचार है तंदुरुस्ती के लिए दुआ और प्रार्थना की जाती है। हम शुरुआत करना चाहते हैं मिनिस्टेरी फन फॉलक्स खुजोम देख का एक खास खबर के साथ और ये कोविड के बारे में नहीं है। सोशल मीडिया पर कुछ दिनों से एक खबर फैलाया गया है कि आर कॉर प्रोडक्टन जो है इसे आप मत खरीदिए क्योंकि इसमें साल्मोनेला बैक्टेरियन है। मिनिस्टेरी फन फॉलक्स खुसोम तहत अब एक तई खबर लाई है, एक खबर इसके खिलाफ छपवाई है अखबार में और मीडिया में और ये बताई है कि ये बिल्कुल बात सही नहीं है, सच नहीं है। मिनिस्टेरी फन फॉलक्स खुसोम तहत मंगर को 27 तारीख अप्रैल कल एक फरक्लारिंग में ये कहा है कि ये खबर कि इस आर्कोर प्रोडक्टन में साल्मोनेला बैक्टेरी है ये मिनिस्टेरी फन फॉलक्स खुसोम तहत की तरफ से खबर बाहर नहीं आई है। इस खबर में मिनिस्टेरी ये बताते हैं कि जो लोग ऐसा खबरें फैलाते हैं आप बेवजह के खौफ बेवजह के डर लोगों के अंदर पैदा करते हैं, लोग घबरा जाते हैं, तो ऐसा आप मत कीजिए। जनता से कहा गया है घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है और ये भी पता चला है खोजबीन के दौरान कि इंटरनेट पर कई साल पहले का एक नेप बरेख है, एक फेक बरेख थे, नकली खबर है कि आर्कोर प्रोडक्टन जो है ठीक नहीं है। ये कई बरस फैले का एक खबर है जो फिर से फैलाया गया है, तो इस पर आप गौर मत कीजिए। लेकिन ऑफिशियल बात यह है कि मिनिस्टेरी फन फॉलक्स खुसोम तहत का ये कहना है कि ये खबर इन लोगों की तरफ से बाहर नहीं आई है कि आर्कोर प्रोडक्टन में साल्मोनेला बैक्टेरी है। और जब मिनिस्टेरी फन फॉलक्स खुसोम तहत के बारे में हम बात कर ही रहे हैं तो चलिए कोविड के बारे में भी आपको जानकारी दे दें। कल जो था मंगर अप्रैल के 27 तारीख से 29 अप्रैल को सेशन से नीव खफालन रजिस्टर हुए है, पॉजिटिव रजिस्टर हुए है और ये दर्द खौलफ जो है ये बताया गया है कि ये दर्द खौलफ जो है ये सभी डिस्ट्रिक्टन में महसूस हुआ है, सभी डिस्ट्रिक्टन में पॉजिटिव खतस्तन रजिस्ट्रेर हुआ है। सिपालीविनी में भी इलाका सिपालीविनी में भी लोग पॉजिटिव टेस्ट हुए हैं। हम आपको बता दें कि यह सेशन सेफ तक बस मैतिंगन है लेकिन और ज़्यादा लोग भी स्वाब किए हैं और ज़्यादा लोगों का टेस्ट लिया गया है। खुशी की बात यह है कि कल किसी का देहांत नहीं हुआ है ये COVID-19 वायरस से। कल एक रखेरिंग स्टॉप था और इस रखेरिंग स्टॉप पर कुछ फैसला लिया गया है, कुछ खास बातें के बारे में बातचीत हुआ है, कुछ खास उंदरवरपन के बारे में बातचीत हुआ है। जो इस वक्त का सिचुएशन COVID-19 सिचुएशन है इस बारे में कुछ खास फैसला लिया गया है। ये फैसला लिया गया है कि स्पूत एसन दोहलप में जो अकादेमी सिकन हाउस परामारिबो के स्पूत एसन दोहलप है यहाँ पर 6 पलंग एक्स्ट्रा तैयार करने के वास्ते इसी सौरख के वास्ते और ये कोविड कुछ हद तक हद से बाहर जो जा रहे हैं ऐसा ना हो इसलिए बहुत ज़रूरी है ऐसा करने के लिए। ये कोविड सौरख जो है इसको अभिप्रय करना बढ़ाना ये बहुत ज़रूरी है, इसलिए स्पूतेसन दोहलप जो है अकादेमी सिकन हाउस परामारिबो का यहाँ पर 6 एक्स्ट्रा पलंग का लोग बंदोबस्त किए हैं इसी सौरख के वास्ते। ये है इंटेंसिव केयर सौरख के वास्ते, कोविड सौरख के वास्ते। वैसे हम आपको बता चुके हैं कि सभी अवदेलिंगन जो है ये सब भरा हुआ है, यहाँ पर काफ़ी लोग है, जगह अस्पतालों में नहीं है और मरीजों को वहाँ पर दाखिल करने के लिए तो आप लोगों से बार बार कहा जाता है कोविड के जो मात्र इखलन है इस पर आप गौर कीजिए। सरकार ये बताते हैं कि ये एक पलंग तैयार करना ये कोई ख़ास बात नहीं है लेकिन लोगों की भी ज़रूरत है, विशेषज्ञ लोगों की ज़रूरत है, स्पेसिफिक क्राफ्टिंग की ज़रूरत है यहाँ पर काम करने के लिए और यहां पर बागडोर संभालने के वास्ते। इसलिए यह बहुत जरूरी है कि आप लोग जो सरकार आपसे कहते हैं इस पर गौर करें।
कोविड सरह जो इसमें काफी पैसा लगता है और विशेषज्ञ लोगों की जरूरत है यहाँ पर काम करने के वास्ते। सरकार जो है ये सब हमेशा लोगों से बात करते रहते हैं जिन लोगों को सरकार की तरफ से पैसा मिलना चाहिए थे चाहिए और ये अख्तर स्तंभ थे, पैसा लोगों को मिलना चाहिए। बतरेफन जो मटेरियल इत्यादि सामान जो है सेकंड हाउस उनके लिए लेफर करते हैं तो ये 2005 से एक अख्तर स्तंभ थे और ये बहुत ज़रूरी है कि काम जो है जारी किया जाए और सामान लेफर किया जाए अस्पतालों में। तो लोगों से बात किया गया है और लोग ये समस्या को समझते हैं। जितना जल्द हो सके कोशिश सरकार करेंगे तमाम पैसा लोगों को भरने के वास्ते। वैसे ये भी कहा गया है कि ऑन द जॉब ट्रेनिंग लोगों को भी दी जाएगी और मन क्राफ्ट के कमताई है। वैसे पेशतर जब ऐसा कोई समस्या था या सिचुएशन जो सूरीनाम देश का था तो हॉलैंड अपना मदद दिए है, लेकिन अब हॉलैंड का हालात जो है भी इतना ख़राब है कि इस वक्त ऐसा नहीं हो सकते है। बीते हुए सोमवार को बातचीत करने के बाद 60 verpleegkundigen और 30 ziekenhuisverzorgenden 60 verpleegkundigen और 30 ziekenhuisverzorgenden इन लोगों को फ्री किया गया है यहाँ पर आकर ये कोविड सोरह में मदद करने के वास्ते। इसोलासी बलैत जो है ये आंताल बस के 12 प्लेकन के आधार पर आन पास किया गया है। हाउस आर्टसन ये मिनिस्टर फॉलोस कुसुम थेट का बता चुके थे सूम कॉन्फ्रेंसी पर इतवार को कि हाउस आर्टसन का मदद लिया जाएगा जो लोग तवस क्वारंटाइन में रखा गया है इन लोगों का देखभाल करने के लिए और मोनिटोर करने के वास्ते। इंटरनेशनल और नेशनल प्रोटोकॉल पर गौर करते हुए ये देखा जाएगा कि ये अनसलाह बलैत जो है कैसे इसमें बदलाव लाया जा सकता है। प्रोटोकॉल एंड बहंडलिंग के सिलसिले में इस पर भी गौर किया जाएगा ताकि हर एक के लिए बहंडलिंग का गारंटी मिल सके, हर एक को बहंडल हो सके, हर एक को इलाज मिल सके। वैक्सीनेशन कंपनियां जो है ये भी जारी किया जाएगा। मई के पहले हफ्ता में 28,800 वैक्सीन जो है सूरीनाम देश में आने वाले हैं। 28,800 वैक्सीन जो सूरीनाम देश में आने वाले हैं मई के पहले हफ्ता में। इसमें से कहा गया है प्रियोरिटी थे खवापंद मख्तन और पेंशनर्दन को वैक्सीनेट करने के वास्ते। इसका मतलब ये नहीं है, इस पर गौर किया गया है कि नौजवान लोगों को वैक्सीनेट नहीं किया जाएगा, जबकि पता चला है कि पिछले दिनों में या पिछले एक दो महीनों से ज्यादा नौजवान लोग जो है कोविड का शिकार बनते हैं। खासतौर पर यह मनाउस वरियान जो है ये ज्यादातर पर जवान लोगों पर असर करते हैं, ये सब इनका शिकार होते हैं। अब तक ये पता चला है खोजबीन से कि 523 बच्चे जो है पॉजिटिव टेस्ट हो चुके हैं ये कोरोना वायरस से, लेकिन सभी के पास तिक्त फर्शाइंसलन नहीं है, सभी के पास ये फर्शाइंसलन नहीं है, लेकिन पॉजिटिव तो ज़रूर लोग टेस्ट हुए हैं। हम आपको बता चुके सरकार तपन मुतिंग में कल ये बातचीत हुआ है कोविड सोरह का जो अख्तरस्ताल बतालिंगन जो है इसे ठीक करने के वास्ते जितना जल्द हो सके लोग जिनको पैसा मिलना चाहिए सरकार से इन लोगों को पैसा भरने को। सूर्यस्तोफ सबसे ज्यादा जरूरत है कोविड सोरह में और इसके लिए भी पैसा भरना चाहिए। प्रोड्यूसेंटन से बातचीत हो चुका है, ये सब पूरा मदद देने के लिए तैयार है, लेकिन अख्तरस्ताल बतालिंगन जो है 2015 से कभी तो यह पैसा भरना है, लोगों को भी पैसा की जरूरत है। सरकार इस पर गौर कर रही है और एक और चीज जिसके बारे में कई बरसों से बात हो रही है यह है लिखदा तरीफन, इसके बारे में भी चर्चा हो रही है। सरकार इस बारे में इस पर गौर कर रही है लिखदा तरीफन पर, और वो इसलिए भी कि अब सिकन हाउस रात जो है नेशनल सिकन हाउस रात ये बता चुके हैं कि लोग बस अब मामला संभाल नहीं पाते हैं। लिखदा तरीफन इस वक्त ऊंचा करना, इसको आन पास करना, इसको बढ़ाना ये बहुत ज़रूरी है, ये जल्द ही होना चाहिए वरना सिकन हाउसन जो है मामला नहीं संभाल पाएंगे। एक हादसा हुआ है और ये हादसा हुआ है अटलांटिस ओसियान पर। कल चार लोग गए थे मछली पकड़ने के वास्ते, एक ये सब बोट से थे, एक बोट इंसिडेंट हुआ है कल और इसमें से
तीन लोग अपने आप को बचा पाए हैं और एक आदमी जो है अभी तक इसका लोग तलाश कर रहे हैं। ये इसका फर्मे से गुम होने का रिपोर्ट लिखवाया गया है। अटलांटिस ओसियान वियाविया बंक के करीब कल मंगल को यह हादसा हुआ है जिसमें ये 58 साल का आदमी अभी तक लापता है। हम आपको बताइए तीन लोग जो है ये सब अपने आप को बचा पाए, इन लोगों को मदद मिले एक फिशर्स बोट के जरिए। ज़्यादा बारिश हुआ है आपको पता है, तो ज़्यादा बारिश हुआ है और नदी में इतना ज़्यादा पानी जो थे, साथ में हल्फा और हवा जो थे, तो ये बहुत मुश्किल में लोग पड़ गए हैं। ये सब कल सुबह निकले थे कॉमावेन से जाकर मछलियाँ पकड़ने के वास्ते। इस चौथा आदमी के लोग अभी तक तलाश में हैं। जो कल इतना ज़्यादा बारिश हुए है, हर एक जगह पर सुपूरा सूरीनाम देश में हर एक इलाका में इसका असर हुआ है लोगों पर। बहुत से लोगों का घर डूब गया है, घर में पानी आ गया है, बहुत से लोगों के आंगन डूब गया है, बहुत से सड़कों डूब गया है, बहुत से लोगों का तरकारी इत्यादि जो है सब्जी जो लोग खेती बाड़ी करते हैं ये भी पानी के नीचे आ गए हैं, बहुत से लोगों का हानि हुआ है। इस पर सरकार गौर किए है और सरकार ये तय किया है कि एसएफडी 100 मिलियन का लोग बंदोबस्त करेंगे लोगों के लिए जिनको वाटर ओवरलास्ट से इन लोगों को तकलीफ हुआ है, हानि हुआ है। नदी जो है सब अपने किनारे से बाहर गए हैं, बहुत ही उपस्कृत और सरकार को रापरताश मिला है। तो कल मंगल को जो कोवालिसी तप था इस बारे में भी बातचीत हुआ है और खाद जो हानि लोगों को हुआ है इन लोगों इस बारे में भी बातचीत किया गया है। एक मिनिस्टरियल टीम जो है मिनिस्टर ओवे के निर्देशन में जो इस वक्त भी अत इंतरिम मिनिस्टर फिनांसियन का है, ये देश भर का जो मुश्किलात है पानी का इसके बारे में गुफ्तगु कर रहे हैं। खाद जो है इस पर गौर किया जाता है किसको कितना खाद हुआ है। और हम आपको भी बता दें कि प्रेसिडेंट और फिस प्रेसिडेंट तैयारियां कर रहे हैं उन जगह पर जाने के लिए जहां पर लोगों को हानि हुआ है। कल के ज़्यादा या पिछले कई दिनों से बारिश हो रही, लेकिन कल सबसे ज़्यादा बारिश हुआ है। तो जहां जहां लोगों को हानि हुआ है वहां पर प्रेसिडेंट और फिस प्रेसिडेंट लोगों को तशरीफ़ वहाँ पर लाने वाले है, वहाँ पर जाकर देखने वाले है कि क्या क्या हुआ है, कितना हानि लोगों को हुआ है। मिनिस्ट्री फॉर रीजनल डेवलपमेंट एंड स्पोर्ट जो है ये बताई है कि कॉमावेन, वानिका, सारामाका और निकेरी में जो लोग ज़्यादा लोगों को हानि हुआ है, मरवेन और अल्बिना पर भी वाटर ओवरलास्ट थे और पामाका खबीत में और वेखनार स्नेसी कुंद्रे नार लंगा तबिकी जो है यहाँ पर से गुजरना यह बिल्कुल मुमकिन नहीं है क्योंकि रास्ता बहुत ज़्यादा ख़राब है। आगे में सभी डिस्ट्रिक्ट में देसी जो है अपने पर्सोनल के साथ खाद देख रहे हैं कौन से हानि लोगों को हुआ है। संतवेखन और लोसिंगन पर काम किया जाता है और लोग जल्द में चाहते हैं कि पानी का अफूर जो है स्लोसन और कनालन जो है यहाँ पर सब ठीक किया जाए, ओंदरहो किया जाए या साफ किया जाए क्योंकि ताकि पानी ना रुके, अगर ज़्यादा बारिश फिर हो तो पानी यहाँ पर ना रुके। मिनिस्टर एरओएस का आन नेमर से गुजारिश की है मटेरियल और मशीन का इंतज़ाम करने के लिए जनता के मदद के वास्ते सरकार लोगों से गुजारिश करते इस मामले में हल लाने के लिए मदद करने के लिए। NCCR जो है जहां पर ज़्यादा मदद की ज़रूरत है ये सब भी मदद देने वाले है। पिछले दिनों में हम आपको बताए थे कि बाजो बस्तान जो है जिन लोगों के एक बास सौरख कार्ड थे ये बस्तान जो है मिनिस्टेरी फॉर सोशल साकन जो है और बेनलान से साकन जो है ये सब ऑप्शन किए हैं और 200,000 बासो खरीदन में से 130 लोग निकाला गया है इस बस्तान से। सिर्फ 70 लोग सेफ तक 1000 लोग इसमें बाकी है।
अब कोवालिची के पार्लियामेंटारियर्स जो है ये प्रेसिडेंट संतोखी से सवाल किए हैं किस बिना पर लोगों को यह बांस उपस्थान पर से निकाला गया है मिनिस्टेरी फॉर सोशल साकन के जरिए और मुदखरेंस क्या है जिस पर लोग गौर किए हैं ये लोग जानना चाहते हैं कैसे और क्यों ये 130 लोग किस आधार पर किस बिना पर यह सब बांस उपस्थान से निकाला गया है और जो 70,000 लोग इसमें बचे हैं जो अभी तक ये बस्तान में है तो ये लोग कौन से क्रिटेरिया जो है कौन से बिना पर इन लोगों को इसमें रखा गया है यह सवाल किया गया है और एक ओवर शेख लोग चाहते हैं सरकार से सभी होंदे दर तक 200 लोगों का जो बस्तान से निकाला गया है सभी डिस्ट्रिक्टन में से और लोग भी एक ओवर शेख चाहते हैं सेफ अन तक 200 लोगों का जो अभी तक बस्तान में है सभी डिस्ट्रिक्टन का यह सब सवाल है जो असम्बली लेदन कोवालिची का असम्बली लेदन है प्रेसिडेंट से सवाल किए है असेंबली लीडर ये कहते हैं एक खत में प्रेसिडेंट संतोखी से कि ये समझते हैं कि इस वक्त देश बहुत ही मुश्किल घड़ी में है यह बस्तान ऑप्सकोन करना यह बहुत ज़रूरी था लेकिन बहुत से लोग इस बात से खुश नहीं है और बहुत से लोगों का मन इस बात से सहमत नहीं है लोगों का यह मानना है कि इन लोगों का बाजस सौरख काट लेना ये सही नहीं है ख़ासतौर पर अखराड़ियर्स खितियर इत्यादि इन लोगों का यह मानना है कि इन लोगों को यह बाँसों काट के बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कोविड 19 पैंडेमिक से जिन लोगों का मदद जिन लोगों को हानि हुआ है जिन लोगों पर असर हुआ है ये सब भी आवाज़ उठाई है सरकार जो है संतोखी ब्रंसवेग जो है ये देश के जो क्रिसिस है क्रिसिस से देश को बाहर लाने के पूरे तौर से कोशिश करती है लेकिन रियलिटी जो है रियलिटी जो है हमें नहीं नज़रअंदाज करना चाहिए कि जनता जो है मुश्किल में है ख़ासतौर पर यह कोविड 19 के क्रिसिस के समय पर ये इस पर ज़रूर गौर करना चाहिए कि इस समय पर लोगों का ये बांसेस काट लेना ये बहुत मुश्किल में लोगों को डाल सकता है और बहुत से लोगों को इस बात से बहुत तकलीफ़ हुआ है तो ये सवाल किया गया है प्रेसिडेंट से कुछ कोवालिची पार्लियामेंटारियर्स के तरफ से एक बड़ा तादाद द्रुख्स मिला है आज एक बड़ा तादाद द्रुख्स मिला है और ये ताफल बैरख के आसपास में मिला है कुल मिलाकर 650 किलो 650 किलो कोकाइना मिला है जो कब्जे में लिया गया है मंगर से पुलिस को कुछ खबर मिला था कुछ जानकारी मिला था कि यहाँ आसपास में कुछ मामला ठीक नहीं है तो पुलिस वहाँ पर तलाशी के लिए गए है और आज सुबह में ये द्रुख्स मिला है और दो बौतलों जो है ये सब गिरफ्तार हुए हैं मुमकिन ये कुबानन है दो लोग गिरफ्तार हुए हैं और ये बैतलांदर जो गिरफ्तार हुए इन लोगों को परामारी बुलाया गया है फोर खलेडिंग के वास्ते अब इन लोगों से पूछताछ किया जाएगा कि ये द्रुख्स किसका है और कहां से आए हैं और आगे खोजबीन इस मामले में हो रहा है वैसे लोग सोच रहे हैं कि यहां पर भी एक हवाई जहाज कहीं पर होगा लेकिन अभी तक हवाई जहाज नहीं मिला है सिर्फ दो लोग ये द्रुख्स के साथ मिला है और ये द्रुख्स कब्जे में लिया गया है और ये दोनों लोग जो है ये सब गिरफ्तार हुए है सुनने वालों आज के लिए बस इतना ही खबरें थे हम आपसे इजाज़त लेंगे याद रहे इफ्तार का प्रोग्राम अभी रोज़ादारों के लिए आएगा माह रमज़ान का महीना है माह रमज़ान का पाक महीना ये बरकत वाली महीना में सभी मुस्लिम भाई बहनों को याद किया जाता है ख़ासतौर पर जो लोग रोज़ा रखते हैं आप सभी को यह माह रमज़ान मुबारक हो यह प्रोग्राम आप सुन रहे हैं रोज़ाना वक्त निकाल कर यह प्रोग्राम अभी तक साहब शबीर इसहाक के गैर हाज़िरी में हम पेश करते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि जल्द ही वो आकर यह प्रोग्राम आपके लिए पेश करें आप उनके लिए उनके तंदुरुस्ती के लिए ज़रूर दुआ कीजिए और आप हज़ारों हज़ारों लोग फैंस जो है रिश्तेदार है परिवार है दोस्तों है जितने लोग इन्हें याद किए हैं जिस तरह से भी याद किए सभी को शुक्रिया कहा जाता है साहब शबीर इसहाक और इनके रिश्तेदार के तरफ से प्रोग्राम हम तुम और वो आज के लिए हम ख़त्म करते हैं अभी इफ्तार का प्रोग्राम पेश होगा शुक्रिया नमस्कार और खुदा हाफिज़ सूरीनाम और नीदलांसी श्रीमती लीस रघुबर सिंह रतन सुख के साथ सूचना देते हुए
मंगर अप्रैल के 27 तारीख को 61 साल के उम्र में श्रीमती लीस रघुबर सिंह रतन का पति विनंत और विनेश का पिता अंशला का ससुर परिवार स्टैनली करमचंद रघुबर सिंह सेवराज सिंह परिवार रोमी रघुबर सिंह उदयराज सिंह परिवार अश शशि कुमारी रघुबर सिंह और परिवार अंजनी भोला रघुबर सिंह इन सभी का भाई सार देवर काका मामा ककवा ससुर ममुआ ससुर और नाना स्वर्गीय नंदू रघुबर सिंह स्वर्गीय त्रेस रघुबर सिंह उजागीर का बेटा नेदरलैंड डेन हाग के रहने वाले श्रीमान इवान सुभाष चंद रघुबर सिंह के मृत्यु हुई है। सूरीनामो में प्रिंसन स्ट्रात के रहने वाले थे। शनिचर मई के पहली तारीख अर्थी नेदरलैंड में दाह क्रिया की जाएगी। बैठक नहीं की जाती है कोविड 19 के वजह से। तमाम परिवार जान पहचान वालों हर एक को खबर दी जाती है। क्रीस वैग नंबर 4 आ इंदिरा गांधी वैग से श्रीमान रायन रतन सुख के साथ सूचना देती है। मंगल अप्रैल के 27 तारीख को 61 साल की उम्र में श्रीमान रायन रतन के बहनोई श्रीमती लीस रतन बुझावन के नंदोई किशन रोवीना और कविश का फुफ्फा शालिनी राजन और देविका के फुफ्फा ससुर सिमरन और यश के नाना राईर्थ और कार्तिक का आजा क्रीस वैग नंबर 4 भी इंदिरा गांधी वैग से श्रीमान श्याम रतन के बहनोई श्रीमती सीता रतन बिहारी सिंह के नंदोई नेदरलैंड लेट सफीन से श्रीमान पाल राजी का साड़ू भाई श्रीमती सेल्फी राजी रतन के छोटकू रायन और आमेश का मौसा नेदरलैंड डेन हाग से श्रीमती लीस रघुबर सिंह रतन का पति विनंत और विनेश का पिता अंशला का ससुर नेदरलैंड डेन हाग के रहने वाले श्रीमान इवान सुभाष चंद रघुबर सिंह के मृत्यु हुई है। सूरीनामो में प्रिंसन स्ट्रात के रहने वाले थे। शनिचर मई के पहली तारीख अर्थी नेदरलैंड में दाह क्रिया की जाएगी। बैठक नहीं की जाती है कोविड 19 के वजह से। तमाम परिवार हर एक को खबर दी जाती है। Dit is Kala Jorkal. We gaan u vandaag ook uiteraard de gelegenheid geven om uw maatschappelijke mening met ons te delen. En we gaan die nu verwelkomen op het telefoonnummer 532037. Ik herhaal het nummer voor u. 532037. Vandaag gedurende deze uitzending heb ik er 4 interviews die ik eerder heb opgenomen. We gaan met ingenieur Terre Moengra praten over ons wateringsprobleem. Iedereen merkt het, we hebben last van water. Straten zijn ondergelopen, landbouwterreinen zijn ondergelopen. We gaan straks naar deze beelden kijken. We hebben later ook nog een interview met u met Michael van der Berg. Hij is van WWF Guyana's. En we gaan met hem praten over de gesteldheid van onze natuur. We hebben ook een interview met Dien Goré, de bondscoach van ons nationaal voetbal, elftal Nacho. En we gaan ook een interview aan u wijzen die ik eerder heb gemaakt met Hans-Jaak van Dan van Diamonds 2000 in Nederland. Hoe het gesteld is in Nederland met de entertainment business al daar in COVID-tijd. We zitten nog steeds in de vaste maand Ramadan. Ik wens alle mensen die vasten nog een gezegende Ramadan toe. Lions Club Parwani heeft haar Ramadan project gedraaid. Ze hebben die afgesloten. Wat ik begrijp van Lions Club Parwani, dat ze nog een klein project gaan draaien, maar een andersoortig project. En die informatie gaat u nog van mij vernemen in deze uitzending. Houdt u er rekening mee dat we komend weekend weer met een lockdown zitten. Dus u moet zich alvast ook voorbereiden in deze. We gaan 2 weekenden back-to-back tegemoet met een lockdown komend weekend. En volgende week wederom een lockdown. Past u zelf aan en doet u een goede voorbereiding op uw eigen manier.
wat internationale informatie voor u. De US Federal Reserve, om een beetje populair te zeggen, de centrale bank, heeft besloten dat ze de rente tegen de 0% zullen gaan aanhouden. Dus met andere woorden, er wordt bijna meer geen rente gegeven internationaal, althans in Amerika, ook op uw geldmiddelen. En ze zeggen dit vanwege het feit dat er een snelle groei te merken is, maar dat ook een hogere inflatie teweeg brengt. Vele Europese banken geven tegenwoordig ook geen rente meer en sommige brengen nu zelf negatieve rente in rekening. En wat houdt negatieve rente in? Dat betekent dat als u uw geld brengt naar de bank, u ze moet betalen voor het bewaren van uw geld. Was het voorheen, nog een paar jaar geleden, zo dat de banken u verwelkomden om uw geld te brengen? Tegenwoordig hebben ze daarmee geen haast mee, want ze verdienen bitter weinig op uw geld. Ze hebben mensen, voornamelijk in Europese landen, hebben ze mensen gemotiveerd jarenlang om te sparen, voornamelijk in Nederland, en de mensen daar zijn gaan sparen. Die banken zitten nu met een overschot aan geld en ze moeten ook hun geld gaan herbergen bij de Europese bank. En zelf voor het herbergen van die gelden moeten ze herbergingskosten gaan betalen, of zo bewaarkosten, om het zo uit te drukken. Dus als je je geld brengt naar een buitenlandse bank, dan moet jij ze tegenwoordig gaan betalen, omdat ze je geld voor je beschermen. De astronaut Michael Colling is vandaag overleden op 90-jarige leeftijd. En u zult zich afvragen van, ja, maar waar kennen we deze meneer ook alweer? In de jaren 60 was hij een van de astronauten van Apollo 11 die de maanlanding deed. Hij overleed vanmorgen in 1969, maakte hij deel uit van de Apollo 11 moonlanding tezamen met Neil Armstrong en Buzz Aldrin. Hij was weliswaar van de drie niet zo bekend. Een van de redenen waarom, hij is wel naar de maan gegaan, maar hij heeft die moonwandeling niet gemaakt, omdat hij in het ruimtevaartuig bleef om die te besturen. Dus de twee mensen die een wandeling hebben gemaakt, die zijn iets wat bekender geworden. Dat waren Neil Armstrong en Buzz Aldrin, die waren bekender geworden. Maar deze man was er ook bij. Hij bleef in het ruimtevaartuig, want iemand moest het besturen en bedienen. Hij is vandaag overleden op 90-jarige leeftijd. De Amerikaanse president Joe Biden wil 1,8 triljoen Amerikaanse dollars pompen in de Amerikaanse economie. Ten behoeve van de educatie, voor kinderenhulp en ook nog om werkgelegenheid te creëren. Hij is ook van plan een extra heffing te doen voor de rijken in Amerika. Hij zegt ook nog, de mensen die tegen de 400.000 Amerikaanse dollar per jaar verdienen, die zullen niet geraakt worden. Dit is Kala Jorkel. U merkt het, regentijd tot midden augustus komen allemaal te zitten in zware regentijd. Regentijd, grote regentijd is al aangebroken. U merkt het in uw eigen omgeving hoogwaarschijnlijk wel. Straten onder water. Vooral de zandwegen in de districten, in Wanica, voornamelijk ook in Nikeri, ook Komowijnen. De zandwegen zijn erg moeilijk begangbaar. We hebben wat foto's voor u daar om u te wijzen hoe slecht de wegen zijn. De regering heeft intussen wel besloten dat ze 100 miljoen Surinaamse dollar, zullen gaan uittrekken om ervoor zorg te dragen dat u minder last zult gaan hebben. Ik geloof verder niet dat het een permanente oplossing is, maar het gaat mensen wel kunnen helpen met de problemen nu van wateroverlast. De schade wordt opgemaakt, landbouwgebieden, landbouwgronden zijn ook onder water gelopen. De president en de vicepresident hebben ook besloten dat ze de ondergelopen getroffen gebieden zullen gaan bezoeken. De getroffen gebieden zijn Komowijnen, Wanica, Zaramaca en Nikeri. En Albina heeft ook wateroverlast vanwege het feit dat de oever al daar is overgelopen. EBS in Wageningen die heeft haar power station een shutdown gedaan. Een van de redenen omdat het emplacement daar, wat u op de foto ziet, ook ondergelopen is. Ze kunnen geen risico nemen, om water en stroom gaan niet samen. Dus pakweg 850 gezinnen in het gebied Wageningen zijn vooralsnog verstoken van energie. U ziet die foto's daar en hoogwaarschijnlijk herkent u ze. Maar hoogwaarschijnlijk als u geen foto's ziet, dan zult u het zelf wel hebben gemerkt in uw eigen woonomgeving. Wat er ook gebeurt bij wateroverlast, is dat als mensen er doorheen lopen, het gezondheids- en ziekteproblemen met zich kan meebrengen. Het kan gezondheidsklachten gaan opleveren. Wat we krijgen bij wateroverlast is dat de wegen die er nu zijn,
nog beschadigd raken. De infrastructuur, de elektriciteitspalen kunnen beschadigd raken. De oogsten gaan verloren. We moeten ook oppassen dat we weer geen plaag van de dengue-muskiet krijgen. Want bij ophoping van vuil en water komt deze muskiet weer naar boven. En wat je dan ook krijgt is dat huizen, voornamelijk huizen, beschadigd raken door wateroverlast. We zitten in die grote realiteit. En deze regering kan, jammer genoeg, kan niet de schuld krijgen van deze overlast. Ze zitten er pas 8 tot 9 maanden. De afgelopen regering heeft 10 jaar aangezeten. Ze hadden gegeven moment zelf 1 miljard Amerikaanse dollar aan reserve bij de centrale bank. En zo kunt u weten in de afgelopen 10 jaar of er iets deugdelijk is gedaan met die middelen, ook ter bestrijding van wateroverlast. In verband hiermee heb ik eerder gepraat met ingenieur Derre Moengra. En Derre Moengra heeft kennis van zaken wat deze materie aangaat. En ik heb hem gevraagd om ons een beeld te geven waarnaar we kijken van deze overlast en hoe de problemen mogelijk opgelost kunnen worden. Gaat u nu meekijken en meeluisteren. Regentijd die tot midden augustus zal gaan duren. En natuurlijk wanneer het regent, dan lopen onze straten onder water. We zijn er al zo gewend aan dat we hoogwaarschijnlijk niet meer weten wat een droge wegen net betekent voor ons allemaal. Het lijkt op een never-ending story al jaren dat we onder water lopen, dat we niet met onze voertuigen goed door de wegen kunnen, dat mensen door water moeten lopen, dat met alle gevolgen van dien van bacteriën en ziekten door waterophoping. Wij praten met ingenieur Derre Moengra en hij heeft er kennis van ons ontwateringsprobleem. Derre, welkom en bedankt dat je vandaag weer met ons wil praten. Farid, altijd beschikbaar natuurlijk. Ja. Derre, wat zijn de hoofdoorzaken en de pijnpunten dat we al jaren bij een simpele regenbui al onder water lopen? Nou, laat maar zo zeggen, de problemen zijn hetzelfde als bijna 20 jaar geleden. En ook zelf daarvoor. In feite moet je weten, Paramaribo is als stad zijn erg laag gelegen. Vroeger in de tijd van, ik dacht, gouverneur Willoughby, is er toen een fort gebouwd. En daaromheen is toen de stad zich ontwikkeld. Zelf had hij gepland dat de stad ergens aan de Parakriek zou komen. Maar dat is niet gebeurd. Mensen wilden rondom het fort wonen. Maar het is een gebied waar je alleen maar een deel wat ritsen had. En daarop kreeg je de eerste gebouwen, et cetera. Maar wat er omheen was, was meer zo'n bufferzone. Die dan in de regentijden, laten we zeggen, onder water liepen. En vandaar dus dat om daar woonbaar te maken en ook om te exploiteren, je in feite dus omvangrijke ontwateringswerken moet aanbrengen. Er waren een heleboel plantages om Paramaribo heen. En heel onze hele ontwateringsstelsel is nog hetzelfde als in die periode. Elke plantage had zijn eigen ontwateringskanalen, de lozingen, trenzen, met hun eigen pompgemalen of met hun eigen sluis. En dat systeem hebben we. Het was bestaan, ontwateringsstelsel, is uit bijna 35 onafhankelijke gebieden, onafhankelijke ontwateringsgebieden, gerelateerd aan de plantages die er waren. En we zitten, net wat ik zei, in het lage deel. Dus wanneer er veel regen valt, dan zal je problemen hebben, zeker wanneer die stelsels niet goed functioneren. Begrijp je? En dat is nou het geval. Er is veel door achterstallig onderhoud. We hebben een enorme onderhoudsachterstand. En er is dus zo, in 2000 is er een masterplan ontwatering uitgevoerd. En die heeft toen een aantal dingen naar voren gebracht. Waarbij wordt aangegeven dus dat een groot deel van onze rioleringen gewoon verzand zijn. Bijna 60-70%. Kolken, straatkolken, met name een gesloten stelsel. En dat is jaren niet onderhouden. In feite zou er een groot programma moeten komen om dat allemaal weer door te steken, schoon te maken. En in feite is dat tot heden niet erg serieus en op de juiste wijze aangepakt. Vandaar dus dat een heleboel van het stelsel niet goed functioneert.
hebben wel een aantal gemalen en sluizen. Maar het probleem is, er zijn een aantal vernieuwd, er zijn een aantal bijgekomen in de loop der jaren. Maar het water moet die sluizen en die gemalen kunnen bereiken. Maar wat is er? Je hebt veel mensen, los dat het systeem, het gesloten stelsel, het is bijna meer dan 50 jaar oud. Een heleboel plaatsen is hier is het ingestort en moeten worden vervangen. Op andere plaatsen door de uitbreiding van de stad moet je ze zelf vergroten. En dat is al die jaren niet gebeurd. Nu heb je dat tijdens de uitbreiding dat mensen ook vaak, vroeger hadden we voornamelijk open riolen, hè, en open trenzen. Zelf in het centrum van de stad had je ze. Dat is allemaal dichtgemaakt. En vooral wanneer het door particulieren gebeurt, zonder vergunning meestal, niet op de juiste wijze, waardoor dan duikers te hoog en dan weer te laag zitten. Dat blokkeert het afvoersysteem enorm en dat merk je. Aan de andere kant, door het tekort aan een op tijd en planmatig onderhouden van vooral de grote primaire waterwegen, merk je dus dat we met heel veel last van begroeiing hebben en begroeiing is een probleem op zich waar er nog steeds ook nog niet erg adequaat op is aangepakt. Mm-hmm. In ieder geval, wanneer het regent, een enorme bui, is het systeem niet in staat binnen korte tijd het water af te lozen en dat kan zijn één, vooral wanneer het hard regent en het waterstand is hoog in de rivier, dan kan je de sluizen ook niet openmaken. Ja. En dan moeten de pompgemalen gaan werken. En vaak heb je dat ook vele pompgemalen of stuk zijn of niet goed functioneren. En verstopte riolen, dicht begroeide watergangen. Ja, okay. Maar daarom, al dat soort dingen bij elkaar. Ja, daarom zou hoewel we weten dat het hele plan, dat er hoogwaarschijnlijk al ligt, dat miljoenen zal gaan kosten. En vooralsnog zie ik niet dat uitgevoerd zal kunnen worden. Simpel vanwege het feit, er is geen geld genoeg. Of ze moeten een grote donor gaan vinden. Dat kan ook een hele poos duren. Maar zou geregeld onderhoud al kunnen helpen? Nou kijk, in feite, sowieso zal het wat helpen. Maar net wat ik zei, je moet een stukje onderhoudsachterstand gaan inhalen. Vooral, net wat ik zei, bijna 70% van de riolen, de gesloten stelsel, is verstopt. Kolken zijn verzand, al die dingen. Dus dat moet ook gebeuren. Maar sowieso, wanneer de burgerij ook natuurlijk een handje helpt, met name, er is voorgesteld in het masterplan om de mensen bij wie nog een trends voor jouw perceel loopt, de kleine trendsen natuurlijk, we praten niet over sloten of kanalen, dat ze hun onderhoudsplicht, dat ze dat gaan nakomen, maar ook bij het plaatsen van duikers niet op zichzelf, maar dat onder controle gebeurt. Want dat zijn dingen die de mens zelf kunnen doen. En vooral die rommel die men vaak dumpt in de systemen, dat zorgt voor eigenlijk vele verstoppingen. In ieder geval, het grootste probleem is niet eens meer aan de sluizen en de gemalen. Mm. Het probleem is dat het water vaak niet goed genoeg of snel genoeg die gemalen en die sluizen bereikt. Ja. En dus we kunnen daartussen is er veel te doen wat we zelf nog eraan kan doen. Daarom is het ook voorgekomen dat er zijn een heleboel projecten bijgekomen. Er zijn projectontwikkelingen plaatsgevonden. Verkavingsprojecten zijn vaak bijgekomen. Dat men het ontwateringsplan zelf, waar het water naartoe moet, niet als zodanig heeft uitgebreid. Kijk, vroeger, er zijn een heleboel verkavelingsprojecten in vroegere jaren uitgevoerd, waarbij bijna weinig eisen werden gesteld en er is toen een heleboel misgegaan. Ja, waarbij, bij wijze van spreken, in bepaalde projecten heb je vooral, dat zie je bij Kortaweg en naar het centrum toe, waar er niet eens ruimte is voor een sloot of voor een afvoer zelf. Tegenwoordig moet ik wel zeggen dat het veel beter is. Ik merk ook dat bij het indienen van verkavelingsplannen dat werkelijk nu wordt gelet op genoeg afwateringssystemen en op dat er normen. Het probleem is vaak dat bij de uitvoering vaak de verkavelers dan weer nalaten. Hè? Maar de plannen worden wel gecheckt en gecontroleerd op de juistheid en het aanwezig zijn van een aantal randvoorwaarden.
Dus het is een stuk beter, maar alleen bij de controle naar bij de uitvoering loopt het nog een beetje niet zoals het moet lopen. Er is ook een ding, ik zei je net, we hebben 35 ontwateringsgebieden zelfstandigen. Er zijn een aantal manieren om de ontwatering te verbieden. Je moet die 35 gaan koppelen. En al die plannen, al die dingen zitten er. Er zijn inventarisaties, welke koppelingen moeten komen om die ontwateringsgebieden met elkaar te verbinden. Men wil van 35 naar 13. Waardoor je, wanneer het in één bepaalde wijk of buurt veel heeft geregend en de andere niet, dat het water dan van die ene naar de andere kan aflopen. Waardoor de overlast beperkt wordt. Een ander heel belangrijk project is natuurlijk met name het baggeren van de Saramaca-kanaal. Omdat wanneer dat zover is, het is jammer dat dat project stagneert. Ik begreep van de minister dat ook door dat Chinees bedrijf zou gebeuren. Maar vanwege de prijzen, allerlei dingen die niet goed zijn gegaan, is het voorlopig gestopt. Maar gelukkig wordt dat project doorgegaan. Ik hoorde zelf van financiering dag van de IDB. Maar als het Saramaca-kanaal kan worden gebaggerd, dan zou je aan je voert pijlbeheersing op. Dan kan je daarmee zeker 50% van de wateroverlast, met name van het centrum en van Paramaribo-Zuid, kan je daarmee drastisch verbeteren. Zeker voor 50% kan je dat gaan doen. Dus laten we hopen dus dat Saramaca-kanaal... Waarom is deze kanaal zo belangrijk dat hij uitverbaggerd moet worden? Omdat, het grote probleem wat we hebben, wanneer ineens regent, het water kan niet meteen naar de rivier of de pompgemalen hebben, niet allemaal de capaciteit om meteen het water uit te voeren. Dan moet je berging hebben. Het moment dat je dat pijl verlaagt, het is voorgesteld om met 50 centimeter te verlagen, dat kan je doen omdat nu is dat kanaal ook verzand, hè? Hij is ondiep, dan heb je die enorme hoeveelheid ruimte die vrijkomt, die kan worden gebruikt dan om het water te gaan bergen. Het is als een grote berging. En dan kan je daarna, wanneer de regen weer afneemt, dan kan je rustig met je gemalen, et cetera, kan je water laten spuien naar de Suriname rivier, een deel ook naar Saramaca rivier. Ja, dat kan dat allemaal. Dus in feite is er in onze ontwateringssysteem is er heel weinig berging. Toen het ontwateringsproject masterplan werd gemaakt, ik had toen in het begin dat project leiden gegeven, was de bedoeling om bergingen te creëren, met name in het noorden en op andere plekken, zodat wanneer het regent, je het water kan laten bergen en dat je later daarna afloopt. Omdat als je weinig berging hebt, dan gaat het water gewoon op de straat te zitten en op de percelen. En het loopt af, niet af. En dan heb je daar zeker wanneer het een grote intensiteit heeft, dat je dat water overlast krijgt. En Dat is een probleem die we hebben in vele plaatsen. Dus daarom, wat je nu uitlegt, wat ik van je hoor, betekent dat we toch nog een pauze ermee gaan zitten. En wat ik merk uit jouw bewoordingen, dat als we toch nog geregeld onderhoud doen, dan kunnen we onszelf behelpen. Een beetje. Ja. En er is één ding. Dus ik denk dat we het onderhoudsachterstand vooral moeten houden. Vooral bij het gesloten stelsel. Er is toen aangeval toen. Dat je zeker tussen 8 en 10 kolkensuiker en kolkensuikers en die hoge drukreinigers. In plaats van een paar mooie dienstauto's zou ik voorstellen dat als men die aanschaft, dan kunnen we heel veel goeds mee doen. En dan kunnen we zorgen, als we bijvoorbeeld in staat zijn elk jaar zo een aantal kilometers aan riolen te gaan schoonblazen, schoonmaken, dan zijn we een stuk verder. Begrijp je? Dus dat zou kunnen, want dat kost minder. De andere dingen, die gaan wat meer kosten inderdaad. En dat centen is er op dit moment duidelijk niet. Oké. Derm Mungra, mag ik je bedanken voor dit gesprek. Prima, dan hebt u het gehoord. Dan hebt u een beeld van wat ons ontwateringsprobleem is. Hoe we onszelf voorlopig kunnen gaan behelpen. Het is intussen bekend dat de regering 100 miljoen gaat inzetten. Vooralsnog gaat men de kanalen moeten schoonmaken. Men moet ervoor zorgen dat het water door kan stromen. Het water moet uiteindelijk ergens naartoe gaan. Ze gaan al die rioleringen over de straten heen met kolkenzuigers moeten schoonmaken. Want er zit waarschijnlijk veel zand.
Men gaat moeten zorgen dat die petflessen die wij gooien, die niet de overheid gooit, die wij erin gooien, dat die opgehaald worden, zodat de doorstroming ook beter kan. Een heleboel mensen hebben problemen. Het is de grote regentijd. Het lijkt op een never ending story. Er zijn plannen gemaakt, zoals u dat hebt gehoord. In het jaar 2000 waren er plannen gemaakt, maar die gaan voor meer dan 100 miljoen SRD gaan kosten. Dus vooralsnog zie ik dat wat men gaat doen, is ervoor zorg te dragen dat u minder last krijgt, vooral in deze regentijd. Om het groot project, het gigantisch groot project zelf nog gaan doen, ja, daarvoor moet je veel centen voor gaan hebben. Dit is Kala Jorkal. En we hebben die lijn voor u vrijgemaakt. Als u de mening bent toegedaan dat u iets met ons wilt delen, dan verwelkom ik dat graag op het telefoonnummer 532037. Houdt u er rekening mee. De rules and regulations zijn heel simpel. U mag uw mening geven aan ons. Houdt u het netjes. Bespreekt u geen mensen tegen het eind. Wanneer we klaar zijn, laten we ervan uitgaan dat we allemaal toch iets van elkaar hebben geleerd en dat we er allemaal beter van zijn geworden. Wat er vandaag in ons land wel is gebeurd, is dat de politie een onderschepping heeft gedaan van cocaïne. Nabij de Tafelberg heeft men 900 kilogram weten te onderscheppen. Men heeft ter plaatse ook gevonden ATV's aangetroffen. Men heeft één persoon aangehouden daar. Het blijkt een Cubaan te zijn. Een tweede persoon is het bos ingevlucht. Daar zoeken ze nog naar. Ze hebben in de omgeving ook verpakkingsmateriaal gevonden. Ze hebben onderdelen van vliegtuigen gevonden en ze hebben pompen gevonden. De Tafelberg is met 1026 meter boven de zeespiegel één van de hoogste bergen in Suriname. De berg ligt in het voormalige natuurreservaat Tafelberg, tegenwoordig onderdeel van het Centraal Suriname Natuurreservaat. Het is een populaire expeditiebestemming. 900 kilo onderschept, dat is heel veel drugs. Daar moet u ervan uitgaan dat wat men vindt is wat wij herkennen. Maar wat we niet kunnen zien is hoeveel drugs er doorheen is geslopen. En dit soort zaken kunnen we alleen maar te weten komen als de politie goede informanten heeft en ook goede tipgevers heeft. Laatst hebben we ook nog gezien dat een ondernemer een poging heeft gewaagd om houtblokken weg te smokkelen uit ons land. En dit onderzoek is zelfs ook nog bezig, is nog steeds gaande. Onze economie draait al sinds de mid-jaren 80, let wel, de mid-jaren 80, niet nu, op veel middelen die men niet weet van waar ze komen. En dat is niet nu. Het is niet gisteren, het is niet 5 jaar geleden. Vanaf de mid-jaren 80, toen het militaire regime het land in een crisis stortte en het land economisch aan de grond ging. En dan vraag je af, maar welk geld? Het is geld dat in principe in de economie terechtkomt. Het is onzichtbaar geld. Je kan zeggen, het is van de illegaliteit, kan je zeggen, maar het draait in de economie. En hoe draait het in de economie? Het komt bij ons allemaal op de een of andere manier terecht. Mensen kopen met dat geld kopen ze huizen, ze bouwen huizen, ze kopen percelen, ze verkopen percelen, ze beleggen het hier, ze beleggen het daar. Maar het is vaak ook geld waarvan men niet precies weet van waar het terechtkomt. En hoe kan je dat weten? Is omdat als we bij wijze van spreken 500 miljoen, bij wijze van spreken 500 miljoen Amerikaanse dollars per jaar verdienen als land en we importeren 1500 Amerikaanse dollar aan goederen en spullen, dan is de vraagstelling, ja maar van waar komt die 1000 miljoen dollar? Van waar komt dat? Want dat hebben we niet verdiend. We weten in principe, is er een uitgangspunt altijd van, als je niets produceert, als je niets maakt, verdien je ook niets. Als je niets maakt, verdien je ook niet als land. Dus de economie draait al jaren op een onzichtbare informele sector. Dit is Kala Jorkal, je bent in de uitzending. Meneer Pierkan, goedenavond. Goedenavond. En ik wilde u maar even een minuut storen in verband met de Basokaarten. De president heeft dat uitgelegd zaterdag. We hebben het gehoord allemaal. Maar meneer Pierkan, ik ga u eerlijk zeggen. En wat ik u nu ga zeggen, dan als u dat even kunt beoordelen voor uzelf of het toegankelijk is of niet. Ik ben namelijk geopereerd aan mijn hart. Hè?
En ik heb een brief of een, ja, hoe je het wil uitdrukken. Ik heb een brief van de cardioloog. En ik heb ook een brief van mijn internist gehad. Mijn kaart is vervallen vanaf 28 februari 2021. En ik ben al 2 maanden bezig met de verlenging van mijn kaart. Ik word gewoon van de kast naar de muur gestuurd. Meneer Pirkan, ik ben moe. Misschien kunt u mij belichten in deze. Ik dank u zeer en ik zal uw antwoord hieruit horen. Oké, dank u wel. Het is zeer droevig om dat aan te horen van u. Als u nog niet geholpen bent en u zegt sinds februari 2021 is dat nog droeviger, vooral waar u een hartpatiënt bent, dient u onder constante behandeling te zijn. Ik denk dat het ligt aan de organisatie en men moet gaan sleutelen om de organisatie om het efficiënter voor mensen te maken. Maar het kan ook zo zijn dat 90% of 95% van de mensen ook wel goed bediend worden. En mogelijk valt u onder die categorie dat slecht bediend wordt. Maar ook die groep dat slecht bediend wordt, moet men kunnen corrigeren. Moet men kunnen corrigeren. Ik geloof dat het in de organisatiestructuur moet zitten. Waarom u ze nog niet kunnen helpen in deze. Dit is Kul Ajorkel. We doen het live vanuit Paramaribo, Suriname. U weet dat we nog steeds in een COVID-tijd zitten. En daarmee houden we allemaal rekening mee. U bent in de uitzending. Goedenavond. Goedenavond, meneer Pirkan. Ik heb eigenlijk 3 dingen die ik heb wil belichten. En het is 1. Aansluitend op dat wat meneer Moonga net zei, heeft het echt spijker op de kop geslagen. Maar wat ik erbij wil zeggen, als u weet, wij hebben eigenlijk een rioolsysteem overgenomen van het Nederland, dat eigenlijk niet bij de tropen hoort. Ik weet niet of mensen zich van bewust zijn, of de ingenieurs van de ingenieursbureaus zich van bewust zijn. Want er worden bijvoorbeeld straten ontworpen met kolken om de 40 meter, want dat zijn de berekeningen die er gemaakt worden, et cetera, et cetera. Maar u moet beseffen, als wij een gesloten rioolstelsel, is de meest onderhoudsintensief systeem die er is. En wat wij namelijk doen, is dat wij dan de riolen voorzien met een betondeksel, waar een kraan moet komen om hem te openen. Dat is 1 ding. Dat betekent, in ons geval is een gesloten rioolsysteem is dicht a tapu a sloten, niemand kijkt er meer naar. Terwijl je een gesloten rioolsysteem moet tij en ontij erin kunnen kijken. Er zijn kolken geplaatst om de 30, om de 40 meter zorgen. De berekeningen die ook vanuit het ingenieursbureau gegeven worden. Maar we hebben in Suriname, en toevallig was ik vandaag, sprak ik met het hoofd van de afdeling ontwatering. Heel toevallig. En er zijn niet eens 1 kolkenzuiger hebben wij in Suriname die openbare werken, die operationeel is. Dus we kiezen voor een gesloten rioolsysteem. En onze bermen, die zijn van zand. Dat betekent dat je rioolsysteem meteen verstaat. Dus zelfs bij de uitvoering wordt het al verstaan en het wordt zo opgeleverd. Dus net wat de heer Moonga zei, er is een behoorlijke achterstalligheid in onderhoud. Dus net wat hij zei ook, er moeten misschien 10, zelfs 20 kolkenzuigers komen en hoge drukreinigers om die verzande riolen te ontdoen van hun verontreiniging. Daar zijn we goed bezig. Maar een ander wat ook gebeurt, er wordt vanuit openbare werken vaak genoeg vergunningen verstrekt voor het aanbrengen van gesloten rioolsysteem of van een inrit. En wat geeft men mee als handleiding? Men zegt er moet een 40 centimeter dekking zijn op je rioolstelsel. Maar meneer, als we praten over een beetje berglandschap en u plaatst uw riool over 40 centimeter op de berg, wordt het 40, waar moet het water naartoe stromen? Dus dat betekent, openbare werken moet geen dingen geven, je moet hoogte geven, want water stroomt van hoog naar laag. Je moet de binnenonderkant van de buis doorgeven en op die hoogte moet men het plaatsen. Maar men plaatst een riool bijvoorbeeld vlak. In de waterbouw is vlak, is hol. Dus dat is totaal verkeerd. Iedereen vindt het leuk om een gesloten riool te plaatsen. Ik wil nog 2 dingen even aanhalen als u mij de ruimte geeft. Ja, en dat was, ik had u vorige week een vraag gesteld met betrekking tot de importeurs. En u had dan in een uitzending van 17 april had u daarop gereageerd.
Maar in die uitzending heeft u enkel aangehaald de marge. De marge die de importeurs maken en de marge die de winkeliers van maken. Maar u heeft niet gezegd over de controle die uitgevoerd wordt bij de importeurs. Als de overheid daar gaat controleren als ze daadwerkelijk die 15% marge op zich nemen. U heeft ook met de president vorige week gesproken, waarbij de president ook op ingegaan is over dat van de importeurs. En hij zegt het is de eerste keer volledig misgegaan, omdat wij alle importeurs hebben gesubsidieerd met de goedkope dollars om goederen, om de basisgoederen binnen te halen. En uiteindelijk zijn de prijzen niet omlaag gegaan. En dat zegt de president op dat moment direct ook, we gaan het er evalueren. We gaan met de importeurs aan tafel gaan. En we gaan vragen aan een van de importeurs die bereid zijn voor te financieren om de goederen binnen te halen. Is net wat we vorige week al over hadden. Waarom wordt het in de inschrijving gehouden? Waarom moet je iemand gaan voor een aannemer gaan pakken om te zeggen van, meneer, kunt u voorfinancieren? Nou, daar heeft u andere prijzen als iemand gaat voorfinancieren natuurlijk. Want hij moet met al zijn risico's moet hij dan ook, moet hij ook zitten. Dus dat is eigenlijk nog steeds dweilen met de kraan open. Dus mijn advies is openbare aanbesteding. Wat is het probleem? Wat is er zo moeilijk aan de overheid om voor goedkope goederen, basisgoederen te zorgen? Zo moeilijk is het weer niet. Dus ik heb het gevoel dat er andere belangen daarbij spelen. Dank u. Is goed, dank u wel. Ten aanzien van het gedeelte dat ik destijds heb behandeld, inderdaad, hoe de controle plaatsvindt. Ik heb niet over de controle zelf gepraat. De informatie die ik toen heb verschaft, is de informatie die ik heb gehad van het ministerie van Economische Zaken. En het is mij niet bekend als men die controle bij de importeur doet. Dat moet ik nog navragen. Dus de standaardinformatie die ik heb gegeven, dat is correct wat u zegt, is de winstmarges van de groothandel naar de kleinhandel toe. Maar uw vraagstelling was ook overigens heel juist. Vindt er enige controle bij de importeur plaats of zijn marge wel correct is? En die desbetreffend antwoord moet ik nog voor u gaan halen, want dat kan alleen de dienst van Economische Zaken aan mij zeggen. Basisgoederen, inderdaad. Ik ben een voorstander van, luister, we zijn gewend aan bepaalde merken. En bepaalde merken die hebben een bepaalde prijs. Ik zeg, laten we zeggen tegen de mensen, de importeurs, laten we niet kijken naar merken, maar laten we kijken naar productkwaliteit. Naar productkwaliteit, want het kan hetzelfde product zijn, met dezelfde kwaliteit, maar van een ander merk die hoogwaarschijnlijk anders in prijs zit. Wat ook gebeurt in de wereld, dat alle vrachttarieven in de wereld, containervrachttarieven zijn gestegen. Allemaal zijn gestegen. De afgelopen 4 maanden zijn ze gestegen. Wat betekent dat de freight tarieven, wat noemen we de container vrachttarieven, die hebben we niet in de hand, want dat bepaalt de freight forwarder. En dat wordt automatisch weer doorberekend in de prijs. En het is heel schadelijk voor kleine landen wanneer ook dit soort kosten omhoog gaan, behalve de kosten van het product, maar het zit voornamelijk ook in de freightkosten en in de afhandelingskosten. En de vrachttarieven zijn inderdaad omhoog gegaan, omdat ik het ook zelf merk. Ik importeer ook een aantal grondstoffen. En ik heb het ook gemerkt in de containertarieven de afgelopen maand, dat je een melding krijgt dat je ingaande zo'n datum rekening moet houden met een nieuw tarief. Ik ben dat gaan checken of dat internationaal gebeurt. En het gebeurt inderdaad internationaal. De vrachttarieven zijn enorm gestegen. En wat gebeurt er dan? Dan komen die vrachttarieven uiteraard mee in de prijs en dat hebben we niet in de hand. Maar uw opmerkingen neem ik mee. Ik hoop opgezet op een gepaste moment een antwoord voor u te kunnen gaan zoeken en het aan u door te geven. U bent in de uitzending. Goedenavond. Goedenavond, meneer Pierkan. Met Rudy. Ja, meneer Rudy. We hebben u gemist een hele tijd, maar ja. Nee, ik ben er een poos wel geweest. Maar u bent er weer, hè? Nee, ik ben er al een poos terug. Hoogwaarschijnlijk hebt u heel weinig... Maar ik heb een vraag. Ja. Ik vind het heel erg dat er altijd als er lockdown is of er een of andere regel is van de regering,
dat het vertrapt wordt. En dan worden ze een boete betaald. Maar ik vraag mij af. Is het niet beter dat men een straf geeft? Dus een, hoe noemen ze dat in Holland weer? Het is een straf. In plaats van boete, je moet gaan een werkstraf. Is het, een taakstraf. Een taakstraf, ja, een taakstraf. Kijk, want de mensen die geld hebben, die lopen te rotzooi op straat met alle gevolgen van dien. Die voelen het niet. Die voelen het niet. Maar laat ze gaan werken, de bermen schoonmaken. Dan ga je zien dat het verandert. Want dat willen ze niet. Ja, en ook de geretineerden. Vind ik dat ze gewoon een taakstraf moeten geven. Desnoods dat ze wat bij verdienen. Maar de bermen kunnen schoongemaakt worden. Ja, toch? Wat is uw mening daarover, meneer Pierkan? Oké. En mijn dank voor de ruimte. Oké, dankjewel. Kijk, als we kijken naar de mensen die in overtreding zijn, procentueel. Laatst heeft de politie, ja, hebben er pakweg 117 mensen aangehouden. Laten we het voor het gemak brengen op 250. Dat ze een aantal hebben gemist, maar ze hebben er 117 aangehouden. Procentueel is dat heel weinig ten opzichte van het overgrote deel die zich wel aan de regels houdt. Houdt u dat vast? Want we letten wel op 117 en zeggen, wow, maar waar was de rest? Dat betekent, de rest heeft zich wel aan de regels gehouden. In zulke modellen van een lockdown, waar ter wereld dan ook, ga je het nooit 100% sluitend kunnen krijgen. Nooit 100% sluitend kunnen krijgen. Wat we proberen, en men moet proberen, is om het aantal kleiner te krijgen door shock-effecten, zowel schrik-effecten. Een van de effecten is een boete. En dat is al vastgesteld. Maar om de mensen een taakstraf te geven, dat kan alleen een rechter doen. Je kan niet zeggen tegen die man, oké, ik heb je gepakt en morgenochtend ga je een berm schoonmaken, dat mag niet. Dat kan alleen bij eventueel een rechtelijke uitspraak gebeuren, dat de rechter beslist, je hebt de wet overtreden, puntje, pietje, puk, en ik geef je daarvoor een taakstraf. Dat kan de politie niet gaan doen. Maar ja, je kan de matrix zo gek als je wil maar gaan bedenken. Maar vooralsnog wat ik zie aan de data-informatie die mij bekend is en die ook bij u bekend is. Als de politie 250 mensen in de total weekend lockdown heeft aangehouden, pak weg, ik noem maar een cijfer. Is dat procentueel heel marginaal ten opzichte van het groot deel en let wel het overgrote deel van de bevolking die houdt zich wel aan de regels. Dus we moeten corrigerend kunnen optreden naar het klein deel die zich nog niet wil houden aan de regels. Maar intussen heb ik nog wat COVID-informatie voor u. COVID gaat blijven, dat heb ik al gezegd. We moeten eraan gaan wennen. Het is heel lastig. Het is ook lastig voor mij. Je moet niet denken dat omdat ik een uitzending hier doe, dat ik door alles heen fiets. Maar ons heel leven is ontwricht. Ons heel sociaal leven, sociaal-maatschappelijk leven is ontwricht. Al anderhalf jaar is het ontwricht. Het gaat een poos zo blijven. Wat we niet willen, maar het gaat voorlopig zo blijven. En het is voor iedereen op zijn eigen manier heel lastig en misschien moeilijk om een nieuwe draai te gaan vinden in hoe moet ik gaan leven en hoe moet ik verder gaan. Mensen die een iets wat hogere leeftijd hebben, die hebben hoogwaarschijnlijk minder last ervan, omdat zij relatief misschien vanwege hun leeftijden ook minder zich bewegen, maatschappelijk bewegen. Maar de grootste slachtoffers zijn de jongeren. Jongeren moeten het hebben van sociale contacten. Jongeren moeten het hebben dat ze in hun jeugdige leeftijd vrienden leren kennen, op avontuur gaan, nieuwe zaken ontdekken. Die jongeren die missen een groot deel van hun leven. Als deze situatie lang gaat blijven, dan tegen die tijd dat het hoogwaarschijnlijk weg is, zijn die jongeren hoogwaarschijnlijk 5 tot 7 jaar ouder en dan behoren ze niet meer tot een bepaald doelgroep als ze zijn jonger, maar ze hebben een wezenlijk deel van hun jeugd gemist. Jeugd zijn betekent avontuur, leren, mensen leren kennen, vrienden maken, kennissen maken, op ontdekkingen gaan, allerlei soorten zaken. Dat is
Dat is het om jong te zijn. Dus mensen die ouder zijn, die hebben er hoogwaarschijnlijk minder last van. Minder last van. Als we kijken naar de laatste informatie van de Pfizer-organisatie, dat is een van de fabrikanten die die COVID-medicamenten heeft uitgegeven, Pfizer samen met Biotech, waarvan men zegt dat dat een 95% succes heeft. Daar heeft de CEO vandaag bekendgemaakt dat ze nu experimenteren met tabletten in plaats van met spuitjes, met tabletten. En hij hoopt dat tegen eind van het jaar, dus rond december, dat ze COVID-tabletten zullen hebben die gewoon gekocht zullen kunnen worden in een apotheek. Maar die COVID-tabletten waarmee men nog experimenteert, is alleen bedoeld voor mensen die in eerste instantie de ziekte herkennen. Dus het gaat niet zo'n effect hebben als die Pfizer-vaccin op zichzelf. Maar waar men naartoe gaat, is dat het gewoon tabletten zullen zijn die je on the shelf kan kopen als je die ziekte herkent. En men hoopt dat tegen eind van het jaar te hebben. Op Hawaii is een jongen van 10 jaar overleden. En het is ook bekend dat jongeren komen te overlijden aan deze virus. Maar het opmerkelijke daarvan is dat hij op vakantie daar was. Ze zijn op vakantie gegaan en zijn beide ouders waren gevaccineerd. Beide ouders waren gevaccineerd. En beide ouders waren voor het toetreden, het binnengaan van Hawaii, ook negatief getest. En het blijkt nu dat ondanks dat, men weet nog niet zeker, is deze jongeman van 10 jaar komen te overlijden. Hawaii heeft tot nu toe 479 doden en er waren 32.000 gevallen bekend. Dit is Kalajorkel. Ik wil u nu brengen naar een interview die ik eerder heb opgenomen en heb gemaakt met Michel van der Berg. En ik heb met hem gepraat over de gesteldheid van onze natuur. Dus we springen van COVID even naar onze natuur. En hij is country manager van WWF Guyana's. Laten we nu naar gaan kijken en luisteren. Gaat u mee. 80-98% van de drie Guyana's bestaat uit regenwoud. 15% van de wereldreservewateren die zitten ook in deze gebieden. We gaan vandaag praten met Michel van der Berg. Hij is van WWF Guyana's. Hij is conservation manager voor Suriname. Michel, welkom. Kan je ons vertellen hoe het is gesteld met ons natuur, voornamelijk ons natuur in Suriname? Goedemorgen, dank u wel voor deze uitnodiging. Het antwoord op die vraag is niet eenduidig. In eerste instantie is de Guyana's in Suriname heel rijk aan natuur. En daar is gelukkig nog heel veel natuur. Maar tegelijkertijd zie je een zorgwekkende trend van natuurvernietiging. Vandaar is het antwoord een beetje dubbelzijdig eigenlijk. Ja, welk gedeelte van ons natuur, voornamelijk daarover het natuur in Suriname, wordt het meest vernietigd en waar men veel aandacht voor heeft? Nou, er zijn meerdere zorgwekkende trends. De een is toch ook echt op zee, is de visserij. In de binnenlanden gaat het vooral over mijnbouw, ongereguleerde mijnbouw en ongeplande ontbossing en stroperij. Ja, en hoe groot is de schade toch tot nu toe opgenomen door jullie en door jullie observatie? Die is echt substantieel. Zo erg dat ook het een grote impact heeft op de mensen die dichter bij de natuur leven dan wij in de stad van Paramaribo. Maar ook zelfs de stad van Paramaribo loopt in mijn mening ook gevaar in de toekomst. Ja, waarom denk je dat de mensen die het meest gevaar lopen, dat zijn de mensen die in de gebieden zelf wonen? We denken in het geval aan de Indianen en de Marrons. Zijn de mensen wel bewust wat in hun gebieden gebeurt? Want zij worden als eerste getroffen. Ja, deels wel, deels niet. Een groot deels wel. Zoals de impact van kwik op hun inname van kwik via hun voedsel. Hebben ze dat heel vaak heel door. Maar zijn ze vaak niet in de positie om daar wat aan te kunnen doen. Ja, waarom denk je dat ze niet in de positie zijn? Want de Marrons zijn ingedeeld in stammen. En iedere stam heeft een stamhoofd. Zo je wilt een gramang. Dan hebben we weer de stresscommissarissen. We hebben de meest gekozen leden ter wereld, denk ik, aan volksvertegenwoordigers. En waarom denk je dat ze een van ze niet kunnen benaderen?
Ze kunnen het wel benaderen, maar ze hebben niet de macht om de mijnbouw substantieel te beïnvloeden. Deze mijnbouw is vaak ongereguleerd, is vaak door illegale immigranten uitgevoerd. Dus wat kunnen ze dan doen? Daar heb je een gecoördineerde een benadering nodig waar de overheid een centrale rol in speelt. Ja, dan hebben we het over de centrale overheid ook. Ja, hoe brengen jullie dit soort zaken onder aandacht van die overheid om dat ze toch meer doen? Of ook aan de samenleving in haar geheel? Nou, ik denk dat het belangrijkste is dat inderdaad de samenleving als geheel dit gevaar onderstreept en het onder aandacht brengt. Wij steunen dat. Wij hebben gesprekken met de ministeries hierover. Wij brengen het via de media natuurlijk aan het licht. Maar het belangrijke is ook dat we met oplossingen komen. En daarom gaan we nu ook in samenwerking met andere organisaties werken aan kwikvrije mijnbouwtechnieken in het veld. Om te laten zien aan de mijnbouw dat er een alternatieve manier is. Ja. Want je moet natuurlijk wel een actief kunnen brengen, zodat de mensen moeten natuurlijk ook van een inkomen kunnen voorzien worden. Dus je moet wel met oplossingen komen. Ja, het Surinaamse gedeelte van ons regenwoud, dat valt onder de Amazone-regenwoud. Hoe belangrijk is dat voor de wereld in haar totaliteit? Gezien de schaarste aan groen en de schaarste aan bossen. Ja, nee, dat is denk ik onbeschrijfelijk bijna. Het gek is, en daar proberen we nu ook meer aandacht voor te krijgen, dat er heel veel aandacht is voor de Amazone. En dan gaat er altijd bijna naar de landen ten zuiden van ons gekeken worden. Met name Brazilië. Terwijl hier juist zoveel bos nog is. Die beschermd voor klimaat, in de strijd tegen klimaatverandering juist zo'n belangrijke rol kan spelen. Ja, hoe groot is de schade aan de houtkap? Er wordt de laatste jaren veel gepraat over houtkap. Mensen vinden van, ja, dat is toch niet veel. Anderen vinden dat is toch veel. Hoe zit dat nou in elkaar? Is het veel of is het nou niet veel wat we doen? Ja, in mijn ogen is het zeker veel. De afgelopen 20 jaar is ongeveer 1% van het bos verloren gegaan in Suriname. Maar wat het zorgwekkende van is, dat het grootste deel de laatste jaren is gebeurd. Dus als je die grafieken kijkt, zie je echt een gigantische stijging van 3-4-vervoudiging van wat er 20 jaar geleden werd in het bos. Dus als die trend doorzet, nou, dan kunnen we gauw in het rijtje van Brazilië voegen en dan zijn we helemaal niet meer zo uniek. Ja, wat voor gevolgen heeft dit internationaal voor een land als Suriname, als wij ons niet houden aan de gestandardiseerde, vastgestelde regels die men vraagt voor landen als Suriname? Nou, ik denk dat je daar kan kijken wat er in Brazilië afspeelt. Brazilië ging veel in bossing, veel in het internationale media terechtgekomen. En toen heeft de Europese Unie een handelsverdrag stilgezet, omdat ze eisten dat Brazilië eerst wat deed aan de bescherming van het bos. Dus het kan gewoon de algemene economie enorme schade aan doen, omdat de internationale handel door gelimiteerd wordt. Maar ik denk juist dat je het vanuit de positieve kant moet bekijken, omdat je door de bescherming van de bossen juist heel veel handel kan krijgen. In duurzame boskap, maar ook in de handel van carbon emissies. Ja, er wordt afgelopen jaren, al jaren althans, wordt er veel gepraat over het feit dat ons land mogelijk financiële steun zou kunnen krijgen in de ruil van het afblijven van de bossen. Hoe zit dat in elkaar? Want we weten dat voor jaren destijds ook financiële middelen heeft gehad, als ik het goed heb, van onder andere Noorwegen, voor te zeggen, jongens, blijven jullie toch een beetje af. Aan de andere kant gaan wij jullie helpen om duurzame productiebedrijven of dergelijke op te zetten. Wat zijn die opties voor ons? Ja, precies. Met name die laatste is ook heel interessant, hè? De optie van ons zijn kijken van welke landen, welke industrieën, het hoeven niet alleen maar landen zijn, welke industrieën, welvarende industrieën en landen, hebben een carbon tekort. En daar kunnen we kijken, kunnen we daar een deal mee sluiten dat zij als compensatie van de carbon die zij uitstoten, hier in Suriname met ons duurzaam gaan beheren en zorgen dat hier carbon wordt bewaard in de bossen van Suriname. Ja, zou Suriname een vooraanstaande rol juist kunnen vervullen in de wereld ten opzichte van de grotere landen, groot industrialiseerde landen die voornamelijk aan de milieuvervuiling doen? Zouden wij juist de lead kunnen nemen en te zeggen, hey, kijk, wij hebben dat juist niet? Ik denk dat Suriname echt een uitstekend land is om echt een baken van hoop te zijn. Met bijna zo rond 90% bebossing en echt van hoog biodivers bos, zouden wij inderdaad die positie kunnen innemen. En wat je met die positie ook krijgt, is natuurlijk een hele positieve internationale handelspositie. Je krijgt een hele goede reputatie voor toerisme. Dus er zijn heel veel andere positieve dingen bij gemoeid.
Dus ja. Ik zou zeggen, kies voor een groene economie. En zorg dat je een hele unieke positie krijgt in de wereld. Waar je echt waarde creëert. Niet alleen voor de topfuncties, maar ook voor de bevolking in de meer afgelegen gebieden van Suriname. Ja, hoe voeren jullie controle uit in de binnenlanden van Suriname om te weten van wat er precies gebeurt? Nou, dit is dus voornamelijk een taak van de overheid. Dus wij ondersteunen de overheid in. Wij zijn bijvoorbeeld met de ontbossing nauwe samenwerking met SBB. Daar helpen we in technologieontwikkeling. Bijvoorbeeld een app waar we ons offline de logs kunnen tracken die ze tegenkomen. Maar ook in een early warning systeem, zodat zij aan de hand van satellietdata een heel innovatief algoritme kunnen kijken, voorspellen waar in de komende maand ontbossing zou kunnen plaatsvinden, zodat ze van tevoren heel efficiënt kunnen ingrijpen, en niet in een negatieve manier ingrijpen, maar in gesprek kunnen gaan met de mensen die daar wonen. Ja, hoe ver en hoe groot is de schade van op dieren? We gaan nu over naar dieren, zeldzame dieren waarop er niet gejaagd mag worden. Laatst was de jaguar veel in het nieuws hierover. Ja, helaas weten we daar ook gewoon weinig van. We weten gewoon, veel van de handel is natuurlijk illegaal en daardoor bij definitie moeilijk te kasseren. Maar we zien zorgwekkende trends, ook in de jaguars in specifiek, maar ook in de handel van andere wilde dieren voor als huisdieren, maar ook voor internationale handel. En je ziet gewoon in heel veel gebieden die nog bebost zijn, dat je daar dat soort dieren gewoon niet meer tegenkomt. Er zijn hele grote delen van Suriname nu al waar je denkt van nou dat is mooi bos. Maar er komen heel veel van die icoonsoorten als jaguars, ara's, nauwelijks meer voor. Oké. Ten aanzien van onze visserijsector, je gaf ook aan dat we ook daar schade ondervinden. Wat voor schade ondervinden wij daar? Eigenlijk de schade die juist economisch heel schadelijk is, is namelijk het uitputten van de vispopulaties. Dat gebeurt niet alleen maar door de Surinaamse vissers. Er zijn ook hele goede voorbeelden en goede initiatieven onder de Surinaamse vissers. Maar we krijgen ook illegale vissers vanuit het buitenland, met name van Guyana. En dat moet goed gereguleerd worden. Ja, heb je het dan over de visserij in de kustvlakte of in de diepzee? Ik heb het over beide. En van de diepzee weten we nog minder vanaf. Maar daar hebben we ook al meerdere keren berichten vanuit schepen vanuit het verre buitenland die daar komen. Ja, hebben jullie goede communicatie met de overheid wat deze zaken aangaat? En wat jullie voornamelijk doen? Ja, daar hebben we goede communicatie over. En we hebben ook het visserijmanagementplan ondersteund en gereviewd. Dus we zien daar natuurlijk wel we zien daar goede pogingen tot het verder verduurzamen van de strategie. Maar er is ook voldoende capaciteit nodig. Het is natuurlijk een heel groot, ongerept, moeilijk toegankelijk gebied, de zee. Dus je moet vooral ook inderdaad goede patrouille op zee, maar ook met name controle op de aanlandingsplekken waar de vissers hun vis aan land brengen. Michael, mag ik je dank zeggen voor je medewerking voor dit gesprek? Ja, nee, veel dank voor deze kans. Dan hebt u het gehoord. Dit is Kala Jorkal, live vanuit Paramaribo, Suriname. COVID-19 positief geteste personen zijn woensdag geregistreerd. Er zijn woensdag 330 tests uitgevoerd. 55 patiënten zijn woensdag genezen verklaard. In intensive care units liggen 21 patiënten en 110 personen worden buiten ICU's verpleegd in de ziekenhuizen. 271 positief geteste personen bevinden zich nu in isolatie. Het totaal aantal positieve besmettingen sinds de aanvang van de COVID-pandemie bedrag 10.218. Het Korps Politie Suriname, de afdeling Bestrijding Zware Criminaliteit, roept de hulp van de samenleving in bij de opsporing van Merlin Mayra Jedini. De vrouw is op maandag 12 januari in de vroege ochtend van huis weggelopen en is sindsdien spoorloos. Ze was gekleed in een grijze lange broek en een witte gestreepte blouse en had blauwe badslippers aan. Ze heeft een draaktatoeage op haar rechterbovenarm. Een ieder die informatie kan verstrekken over de verblijfplaats van deze vermiste vrouw
wordt verzocht om contact te maken met de politie van het resort De Nieuwe Grond of de dichtstbijzijnde politiepost. Regerings- en partijfunctionarissen zijn dinsdag 27 april bijeengeweest om te praten over diverse actuele vraagstukken die leven in de samenleving, waaronder de huidige wateroverlast, de kwestie van het Basel-kaartenbestand, COVID-19 en sociale ondersteuning. Coalitie-parlementariër Gregory Rusland spreekt van brandende issues die momenteel spelen. Rusland zegt dat Surinamers de handen ineen moeten slaan om deze COVID-pandemie gezamenlijk tegemoet te treden. De regering laat haar gedachten ook gaan over de maatregelen die getroffen moeten worden om de crisis veroorzaakt door COVID-19 het hoofd te bieden. Zij is zich ervan bewust dat de maatregelen veel irritatie veroorzaken bij delen van het volk en erkent dat het bedrijfsleven inkomsten derft terwijl mensen hun baan verliezen. Als je 239 kilometer vanuit Paramaribo rijdt, dan kost je 3 uur en 40 minuten bij een bereik en stemming op Zeedijk. Dan kom je terecht bij Lunch Café Zeedijk. We gaan vandaag praten met Prem Rupa en zijn vrouw. Gaan wij praten over hoe het rijdt en zeilt met een onderneming helemaal in het district Nikeri, gelegen in het quarantainpolder en gevestigd in een heel leuke omgeving met een uitzicht op de Atlantische Oceaan. Prem, welkom. En hoe gaat het met de onderneming in Nikeri? Rustig. We zitten rustig met die COVID-19 en moeten we even survival. Economisch gezien, de situatie in het land zit ook niet rooskleurig. Dus we hebben eigenlijk in feite in het district dubbel zwaar. Ja. En proberen we toch een beetje die open zijn weekenden te overleven. En wachten op dat de pandemie een beetje voorbij gaat. En het land een beetje kunnen weer uit de crisis komen, zodat we een beetje kunnen overleven. Ja, in de normale tijden voor COVID-19, wie waren je normale klanten? Waren het over het algemeen uiteraard Nikerianen, want je bent gevestigd in Nikeri, maar kreeg je ook veel mensen vanuit Paramaribo? Eerlijk gezegd waren ook een piekmoment, zijn die vakanties, de Pasen en die zijn die piekmomenten, wat wij noemen in Iborica. Die zijn dan meestal dan mensen buiten Paramaribo, maar doorgaans dan terug op de Nikerianen. Dat ze toch best wel ons goed hebben ondersteund in de 10 jaar die we bestaan. Ja, ik ben ook. In het begin was het een beetje zwaar, omdat we hadden een beetje een concept die niet bekend was in Nikeri. Zodoende heeft een jaar of twee gekost om die concept te begrijpen. En naarmate ze die concept begrepen, ja, en het is dus wel aardig. Zodoende bestaan we in 10 jaar. Ja, ik ben. 16 april bestaan we nu. 10 jaar. Oké, dat is geweldig. Geweldig. Ja. Ik ben een paar keer geweest. Het zou eigenlijk groot gevierd moeten worden, maar helaas, voor de situatie, moeten we het verschuiven, misschien naar volgend jaar. Ja, oké. Ik ben een paar keer geweest op de locatie. En de eerste keer toen ik daar kwam op de locatie, dacht ik, dat is toch heel mooi en heel uniek voor Nikeri. En ik dacht ook de eerste keer dat ik het zag van, zouden de Nikerianen dit concept werkelijk begrijpen? Want het was een nieuw concept voor Nikeri. Maar nu besta je al 10 jaar, dus intussen hebben ze het ook al begrepen. En, ja. Ja, want ik dacht van, zo'n concept was niet in het bijzonder voor Nikeri weggelegd. Maar je hebt het daar gebracht. Maar hoe ben je op het idee gekomen om te zeggen van, ik ga me in Nikeri vestigen? Want ik heb begrepen, je bent teruggekeerd uit Nederland. Ja, klopt. En ja, dus dat is het idee, omdat wij, als je een leuke terrasje wilde pakken in Nikeri, dan was het een ver te zoeken. En een beetje marktonderzoek, mijn broertje had ook een cafeetje hier en daar afgehuurd en dan ging draaien. En het bestond alleen maar, een beetje plat gezegd, alleen maar ordinaire barretjes, waar het de mensen aan gewend waren en bijna vooral onvriendelijk was. En zodoende zijn we eigenlijk een beetje gaan onderzoeken. En op het idee gekomen om toch nog iets in Nikeri te zetten dan in bijvoorbeeld een Paramaribo. Omdat Nikeri toch een omdraag en wij vonden dat het een moest komen en toch nog een grote markt voor is. Want toen wij met vakantie naar Suriname kwamen, voordat wij hier ons hebben gevestigd,
waren wij vanuit Nederland sowieso gewend dat wij terrasmensen waren en nog steeds zijn. Dus in Nederland in de zomer was het gewoon heel de dag terrasje pakken. En ja, dat had je hier niet, vooral in Nigeria al helemaal niet. En wij zijn altijd gewend geweest om met z'n tweetjes op stap te gaan. Waar we ook gaan, gaan we met z'n tweetjes. Als we ergens een drankje willen doen, gaan we ook met z'n tweetjes. Nu zijn we met z'n drietjes. Maar ja, dat had je dus niet in die serie. En zo is het begonnen, het idee. Prem is een Nigeriaan, geboren. Dus. En ik niet, maar ik ben gewoon meegaan. Dus ik ben gewoon meegaan. Oké, dat is geweldig. Krijgen jullie ook mensen op bezoek vanuit ons buurland Guyana? Maar dat is even oversteken. Komen ze ook wel op bezoek als ze naar Nigeria komen en zeggen, hey, let's go to the lounge? Ja, ja, zeker, zeker. Maar niet in een polo. Want dan zijn ook een mens, wat wij een beetje gevolgd hebben, zijn mensen die uit bijvoorbeeld Guyanese achtergrond die uit Amerika wonen, die doorreizen naar Guyana. En dan reizen ze door naar Paramaribo, om toch nog die Paramaribo te pakken. En als je dan tussendoor blijven ze misschien toch nog een drankje doen bij ons, en dan reizen ze door. Maar niet geweldig, niet geweldig. Misschien dat de toekomst met die brug en dat het iets anders gaat worden. Maar nu omdat die met die veerverbinding toch nog een hele karlei is om hier een drankje te doen en dan weer terug te keren. Ja. Dus je moet 2 dagen in feite blijven hier, terwijl je achterkant en je weer de baktrak moet pakken. Dan ben je een kwartiertje van ons, ben je een half uurtje weer hier thuis. Zoals u weet zitten wij niet in Nigeria. En de meeste mensen die naar Nigeria komen, die verkennen, en ze kennen Nigeria niet, dan verkennen ze alleen het stukje Nieuw Nigeria zo'n beetje. En wij vallen buiten Nieuw Nigeria. En het is meestal voor de mensen die niet echt weten, dat ze dan in die bekende omgeving blijven. En bij ons komen meestal mensen die, zeg maar, ja, toch ietsjes verder willen kijken of dan via. Dat ze zeggen van, hey, wacht eens even, ik ken een leuke plek in Nigeria, kom, we gaan daar. En zo verspreidt het steeds. Ja, de lounge, ik heb gemerkt, ik ben een poos niet geweest, misschien 2 jaar als ik het goed heb, of ietsje langer misschien. Maar de laatste keer dat ik daar was, hadden jullie nog geen zwembad. En ik kom tot de ontdekking dat jullie nou wel een buitenlocatie hebben nu. Ja. Waarvan was het idee gekomen om te zeggen van, hé, hey, we moeten toch ook iets buiten gaan doen. Want ik ben een poos niet geweest, laat me dat ook wel zeggen. Maar ik zie dat jullie een buitenlocatie hebben, een zwembad hebben aangelegd. Een bar hebben aangelegd buiten, ook met eetgelegenheid. Waarom naar buiten? Omdat waren die ruimte aan, die ruimte hadden wij al. En het was ook een oorspronkelijk idee om naar slaapdingen te creëren, dus een slaapgelegenheid. Dus die ruimte hadden wij al, maar dat was wel ook is achter het café eigenlijk. Maar die ruimte hadden wij al en het idee was er ook, alleen ja, we zaten met het financieel, waar we voor lang gewacht hebben. Maar ondanks hebben we toch 2 jaar geleden begonnen met de bouwen, met dus, zwembad, dus net een verlengde. Dus een, Het is een resort, ik kan het zo zeggen. Om een stukje weer terug te gaan, omdat de mensen die komen, en dan pak je allemaal drankjes avonds. En overdag was het weer voor die toerisme en voor die mensen van buiten Nigeria weer niks te doen. Mm-hmm. En als je in Nigeria ook dan 2 zwembaden, 2,5 zwembaden. En ja, voldoet niet aan die voorwaarden. Zo hebben we natuurlijk zijn wat meer gedreven om toch nog die slaapgelegenheid te creëren en die zwembad. En dan hebben we daarnaast weer alles geborduurd en, met een barretje erbij, met een keukentje erbij. Zodoende is die van een kleine plan een groot project geworden. Ja, in juist een COVID-19 tijd waar we merken dat mensen remmen met het investeren, denk dat jij door bent gegaan met het investeren. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt, omdat we al begonnen waren. We waren begonnen, we waren 19 begonnen en 20 van die COVID, ja, dat kan natuurlijk, je kan niet meer stil gaan staan. We moesten doorgaan met bouwen, alhoewel we hebben toch hier en daar hebben we stil laten liggen. En nu, de laatste maand, hebben we weer opgepakt om toch nog af te maken. Omdat die vooruitzicht in Nigeria een beetje toch positief is.
En hopen dat het ook het COVID uiteindelijk weggaat en dat die positieve draai een keer krijgt en dat wij meeliften. Dan zijn we al ready. Ja, komen er veel stedelingen, voornamelijk mensen uit Paramaribo en het district Wanica naar Nikeri? Als ze Nikeri bezoeken, zeggen ze, hey, weet je, we have to go to the lounge and we got to hang out there? Ja, absoluut, absoluut. Maar met inmiddels toch een grote klantenkring opgebouwd via social media, via mond-to-mond reclame. Nu met die resorten, omdat onze slaapplekken nog niet een manier is, worden we toch bijna dagelijks gebeld of ze al nu al kunnen logeren. Maar wij focussen toch nog een even COVID in de achterhoofd. Kijken of we grote vakantie ready zijn om mensen te ontvangen. Ja. Anders moeten we toch even uitstellen, want wij willen niet een gehaast gaan doen, een beetje half-half. Om te gaan forceren en dan komt je straks weer in die COVID en dat we weer moeten gaan sluiten. En je weet in de inkomsten van DRP, ja, dan kunnen we risico niet oplopen om. We willen eigenlijk nu die schade die al jaren al leidt, toch te minimaliseren. Oké, hoewel er wel mensen komen, hebben jullie wel iets gemerkt dat de omzet is toegenomen of is de omzet afgenomen? Want er kunnen wel veel mensen zijn, maar ze consumeren ook waarschijnlijk ietsje meer of ze consumeren relatief minder. Is er een keizakje met een 300% afgenomen? Met hoeveel procent? 100%. Dat is een heleboel. Dat is bijna hetzelfde wat de mensen min of meer meemaken in de horecasector in Paramaribo. Ja. Hetzelfde ja, maken jullie daar ook mee. Ja, de horeca is natuurlijk het hardst getroffen. En nu met af en toe een beetje die versoepeling met de protest van die mensen, kunnen wij af en toe een beetje draaien. Maar dat komt ook omdat wij een buitenterras hebben. Maar stel je voor, als we dat niet hadden, als we een gesloten ruimte hadden, dan hadden we tot nu toe totaal geen inkomen. Ja. En buiten dat, en die situatie is zo verergerd, koers is nu al richting 20, een drankje pakken, het is voor een heleboel mensen die weggelegd. Als je die prijzen ziet, dan zeg je, oké, dit kan ik in, dit plak mijn portemonnee niet toe om met mijn gezin hier een drankje te doen. Maar dan kunnen wij helaas kunnen wij niks aan doen. We hebben onze winstmarge helemaal op minimaal gedropt. Wij kunnen het ook niet gratis gaan geven. We moeten een minimale winstmarge inbouwen om toch nog te overleven en het personeel te betalen. Maar ja, dan heb je af en toe medeleiding. Als je bijvoorbeeld de prijs die ik hanteer, ik vraag mezelf af, als ik naar bijvoorbeeld ergens een terrasje wil pakken, dan kan je dit niet permitteren. Mm-hmm. Hoe gaat een doorsnee in de Suriname dat kunnen permitteren? Het is best wel zwaar. Ja, jij vertelde me eens toen ik daar was, dat je het voornamelijk ook moest hebben van de hoogtijdagen. De dagen als Holy Pagua, de dagen van Oud Opnieuw. Maar dit soort dagen zijn allemaal bijna weggevallen voor jou ook. Ja, absoluut. Dus vorig jaar geleden naar Pagua, dat was een van onze grote momenten. Vorig jaar Pasen, met kerst, Oud en Nieuw, weer. Afgelopen Pagua, afgelopen Pasen. Mm. Dus je hebt zoveel grote momenten hebben we als horecatijnen gemist. Mm. En dat is voor ons, dat was ons eigenlijk onze bedoeling, om niet rijk te worden. Dus alleen maar dat wij onze personeel kunnen betalen, onze vaste lasten kunnen betalen en een beetje openhouden om nog verder te investeren. Maar als het, daarom was onze prijs ook redelijk en dat wij ook nou makkelijk kunnen surviven. Maar als je dat allemaal wegvalt en bij die pieken, dan kun je gewoon dat budget kunnen sparen om de rest van die dagen op te gaan. Ja, geloof je met de toekomstige ontwikkelingen over misschien 5 tot 6 jaar, vooral in de olieindustrie, dat Nikeri gaat aantrekken? Als er misschien investeringen komen in Nikeri, want men is niet zeker of men in Nikeri gaat investeren, want men kijkt ook naar Komowijnen. Ja, klopt. Ja, maar dat is onze enige hoop eigenlijk uit de diepe dalen naar bovenop te komen en dan weer een beetje alles normaal worden. Onze doel is er niet om rijk te worden. Dit is om een leuke tijd in Nikeri, een leuke plaats te hebben en dat mensen kunnen genieten, dat wij genieten ook mee. Maar buiten dat, hopen dat we met die brug, van die brug over een paar jaren en misschien die alles zit te komen, als het Suriname in het algemeen beter wordt, dan denk ik dat wij ook een klein beetje mee gaan liften met mensen wat uit te geven.
Oké. Okay. En dan gaan we mee profiteren. Geweldig. Mag ik jullie dankzeggen voor dit gesprek en ik wil jullie veel succes toewensen met jullie enorme doorzettingsvermogen, vooral waar mensen dit soort investeringen niet doen in een gebied als Nigeria, wat jullie wel 10 jaar geleden hebben gedaan. En ondanks COVID dat jullie toch nog doorzetten en voortgaan. En toch nog kans hebben gezien om uit te breiden. Ja, dank u wel. Want dit is niet alleen voor ons, maar een ontwikkeling voor sowieso Nigeria. Dat is een hele... Mensen moeten dat begrijpen dat wij dit niet alleen voor onszelf doen, maar we brengen ontwikkeling in het land. En speciaal Nigeria. En dat we dan ook... als we ondersteuning krijgen, sowieso vanuit de overheid en vanuit de gemeenschap, dat het ons al heel veel, heel wat doet om ons toch nog op te dringen en de moed te geven om gewoon door te gaan. Oké, dankjewel en veel succes. Ja, dankjewel en wees welkom voor de volgende keer om een bezoekje te brengen. Kom er altijd naar. Zeker. De Communicatiedienst Suriname brengt woensdagavond 28 april de onderschepping, 's morgens van een partij van 902 kilo te Tafelberg, in verband met de intensivering van de samenwerking tussen opsporings- en inlichtingendiensten van Suriname en Guyana en andere internationale partners zoals afgesproken door de regeringsleiders van beide landen enkele maanden geleden. Deze samenwerking gaat gecontinueerd en verdiept worden ten einde de grensoverschrijdende criminaliteit, waarvan de aanpak bij de regering hoge prioriteit geniet in al haar facetten effectief te bestrijden. De actie woensdagochtend werd uitgevoerd door een gemengde eenheid van leden van het KPS en andere veiligheidsdiensten. Bij deze actie is een buitenlander, een Cubaan, die ter plekke aanwezig was, aangehouden. Een tweede verdachte zou het bos zijn ingevlucht en nog voortvluchtig zijn. De politie zet het onderzoek voort. Voor het assembleelid Rishma Mangre van de VHP is de launch van Telesuur Free Data voor het onderwijs een droom in vervulling. Tijdens haar verkiezingscampagne promoten zij goed en betaalbaar onderwijs en free wifi op alle scholen. Free wifi is het niet geworden, maar wel free data en dat vindt Mangre al een zeer goede stap in de goede richting. Ik ben de president, minister van TCT en Onderwijs en Telesuur dankbaar dat mijn droom verwezenlijkt is. Al jaren pleit ik ervoor om het onderwijs toegankelijk te maken, niet alleen voor het basisonderwijs, maar voor elk onderwijsniveau. President Chan Sant'Okey heeft op 26 april de Telesuur Free Data gelanceerd. Het is de eerste keer dat zo'n initiatief genomen is voor het onderwijs. De recente onderschepping van 100 verzegelde containers op het terrein van de Jules Setni-haven in Paramaribo, waarvan in zeker 40 illegale houtblokken werden aangetroffen, heeft tot vele reacties geleid in de samenleving, vooral reacties van verbazing. Verbazing, vooral vanwege de hoeveelheid, maar ook vanwege het feit dat de containers verzegeld waren. Dat laatste zou erop kunnen duiden dat dit transport van illegaal hout plaatsvond met medeweten van bijvoorbeeld de douane. De houtblokken zouden als bestemming China hebben gehad. Maar ook Vietnam zoomt als mogelijke bestemming rond. Stanley Betterson, directeur van de Stichting Bosbeheer en Toezicht, zegt in een reactie aan Dagblad Suriname dat het gaat om hout waarvan tot nu toe gebleken is dat dit grotendeels zonder medeweten van de SBB is ingeladen. Haar voorouders komen uit India en toen van India naar Suriname. Uiteindelijk besloten zij en haar ouders te vertrekken naar Nederland in de jaren 80. Maar nu is ze zelf ook niet meer in Nederland. Ze is nu in Dubai. Ze woont en werkt in Dubai en ze heet Malti Puthai. Malti Puthai, welkom en aardig dat je met ons een beetje wil babbelen. Hoe ben jij in Dubai terechtgekomen? Ja, dankjewel Farid voor dit interview en leuk om iets meer hier over Dubai te vertellen. Ja, ik ging eigenlijk op een vakantie naar Dubai om oud opnieuw te vieren en ik viel gelijk voor het land en het gevoel was zo sterk dat ik dacht van hier zou ik wel willen werken en wonen. En daarna gekeken naar de kansen die er eventueel in het land lagen om dat ook te bewerkstelligen.
En ja, van het een kwam het ander. En zo is het zeg maar helemaal uitgerold. Ja, en wat heb je precies gedaan, gestudeerd? Want ik neem aan dat je plotseling in een vreemdland gaat werken. Je wel wat papieren op zak moet hebben. Ja, klopt. Dus ik had in Nederland mijn eigen trainings- en coachingsbedrijf in talentontwikkeling, talent development en personal coaching. En dat heeft eigenlijk ervoor gezorgd dat ik de brug heb kunnen maken naar Dubai toe. Ik kreeg hier een opdracht bij een IT-bedrijf en heb toen een scan gedaan voor het bedrijf. En heb het team zeg maar gecoacht en getraind. En van daaruit dacht ik van, nou interessant, ik ga nu zelf mijn eigen coachings- en trainingsbedrijf in Dubai beginnen. Heb ik ook gedaan, echter dat was een beetje een uitdaging, omdat de cultuur hier toch wel iets anders ligt met betrekking tot het ontwikkelen van mensen. Ja, oké. Okay. En hoe was het toch, wat doe je nou in principe dan nu? Want dat ging een beetje anders, wat doe je nu? Ja, dus ik heb ook een financiële achtergrond, vermogensbeheer gehad, ook voor mezelf daarin gestart. Dat was in 2008 en daarvoor bankverleden. En ook een stukje combinatie gedaan met real estate voor Spanje en Turkije in het verleden. En toen dacht ik van, nou, Dubai is echt een real estate land. Laat me maar kijken wat mij kan brengen. Dus ik ben 2 jaar geleden in de real estate gestapt hier. Ik zit al 2 jaar hier in het werkveld. En vorig jaar september ben ik dan echt ook voor mezelf gestart. Dus ik heb mijn eigen bedrijf hier opgericht. Geweldig. Dubai is een immigrantenland. Het heeft meer immigranten dan autochtone inwoners. Hoe is het daar wonen en werken tussen al die autochtone inwoners en die immigranten? Ja, nou je hebt hier meer dan 200 verschillende nationaliteiten. En wat dat betreft lijkt het heel erg veel op hoe het in Suriname is. Iedereen is eigenlijk heel erg gelijkwaardig aan elkaar. Er is niet iemand meer of minder, want je zit allemaal op dezelfde positie. En dat maakt dat er een soort eengezindheid is tussen iedereen. Ook als je kijkt naar geloof en dergelijke. Iedereen die accepteert dat gewoon van elkaar. En wordt gewoon naast elkaar geleefd daarmee. Dus wat dat betreft voelt het gewoon heel erg goed om hier te zijn. En ook de autochtone bevolking van hier, wat een klein percentage is als je het vergelijkt met de rest van de bevolking, dus ongeveer 15% is autochtoon, die accepteren gewoon met open armen de mensen die hier komen werken en het land verder ontwikkelen. Wordt ook heel erg door de regering hier gewaardeerd. Dus je ziet het bijvoorbeeld op de Burj Khalifa met Chinees Nieuwjaar, dan is er overal festiviteiten. Diwali wordt hier heel erg groot gevierd, Holi wordt hier groot gevierd. Overal kan je dan, in de parken kan je met elkaar met kleursel besproeien. Helaas, nu met de COVID was het natuurlijk niet zo. Maar ja, normaal gesproken zijn dat wel echt grote feesten. Ja, het is de maand Ramadan nu. Hoe wordt Ramadan daar gevierd? Want het is een islamitisch land. Ja, klopt. Ja. Nou, wat we zien is, wat ik ook heb gezien in de afgelopen jaren, is het land steeds soepeler geworden. Dus eerst was het zo dat er zeg maar niet in het openbaar gegeten en gedronken mocht worden. Dus restaurants of foodcourts waren zeg maar afgeschermd. En sinds dit jaar hoeft dat niet meer. Dus natuurlijk betoon je gewoon respect. Dus je zal niet in het openbaar eten en drinken. Dat doe je gewoon even een beetje achter de schermen. Maar in de restaurants kan dat gewoon absoluut zonder enig probleem. Ja, hoe gaat het land zelf om in de tijd van COVID? Want het land heeft gigantische grote malls, is een goed georganiseerd land, heeft goede wegen, heeft goede infrastructuur. Ja. Het is heel warm daar van tijd tot tijd, op bepaalde tijden. Ja. Maar hoe gaat het land op zichzelf om in COVID-tijd? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik was heel erg verrast hoe ze dat hebben aangepakt. Ze zijn vrij snel met vaccinaties over de brug gekomen.
En daarbij was het zo dat iedereen vrij was om zelf de afspraak te maken via een bepaalde app. En er waren overal waren er field hospitals ingericht en die lopen gewoon als een trein. Heel gesmeerd. Prachtig om te zien hoe dat allemaal loopt. Ik heb zelf ook mijn beide vaccinaties gehad. En dat gaat helemaal niet met leeftijd of wat dan ook. Het gaat alleen maar om van hoe snel ben je zelf. Daarnaast is het ook zo dat in bepaalde beroepen, bijvoorbeeld de taxichauffeurs of mensen die veel in contact zijn met andere healthcare workers, ja, die moeten gewoon echt gevaccineerd zijn. En anders moeten ze om de zoveel tijd weer een test doen. Dus die zijn allang eigenlijk allemaal gevaccineerd. Ja, wat dat betreft echt petje af. Ze zijn ook tweede, hè, over de wereld met betrekking tot die vaccinatiesnelheid. Ja, Dubai kreeg ook heel veel toeristen, los van investeerders. Komen er nog die toeristen in diezelfde grote aantallen als voor COVID? Ja, nog steeds. Want ze zien Dubai toch als een zeer veilig land. Die indruk is gewoon gekomen en het is ook gewoon heel veilig. En we hebben, zeg maar, toen we pas in de COVID zaten vorig jaar, hebben vrij strenge en stringente lockdown gehad. Het was een complete lockdown, waarbij je alleen maar één keer in de 3 dagen naar buiten mocht voor 4 uurtjes om boodschappen te doen. Dus dat was vrij heftig. Dat was volgens mij 1,5 maand lang. En daarna kregen we eigenlijk de opening en vaccinaties en dergelijke. En nog steeds moeten we wel allemaal met masker op, zeg maar, buiten rondlopen of in andere ruimtes. Als je met meer dan 2 mensen bent, dan moet je dat gewoon doen. Ja. Maar ja, het voelt gewoon heel veilig. Het is ook heel veilig als we kijken naar de cases. Ja, ja. Dubai is een van de 7 Emiraten. Hoe schiet Dubai uit ten opzichte van de 6 andere Emiraten? Die getallen worden niet gepubliceerd, dus daar hebben wij zelf geen inkijk in. Het wordt gewoon allemaal als één gezien. Maar in die hele 7 Emiraten zijn het totaal aantal getallen bij elkaar opgeteld dagelijks, is rond de 2000. Oké. Okay. Ja. Maldi, je zegt dus wonen, we weten dat er veel immigranten daar wonen, bijna pakweg 200 nationaliteiten ongeveer, zeg jij daar. Dus er is een hele grote variëteit aan eten. Hoe is het eten daar? Ja, het eten is hier echt perfect. De eisen voor het eten is hoog, hè? Dus de keuring en de kwaliteit, dat is allemaal heel hoog ingesteld door de Dubai government. En je krijgt ook echt vers eten. En eigenlijk is eten buiten is nog goedkoper dan zelf koken. Het hangt er wel een beetje vanaf in welke area je, zeg maar, je wil gaan eten. Als je bijvoorbeeld, je hebt hier namelijk gewoon ook echt de toeristische areas. Dan praat je over Dubai Marina of Palm Jumeirah. Maar je hebt ook echt een plek waar je heel lekker kunt eten. En daar staat er ook wereldwijd bekend om. En dat is Karama. Dan heb je heel goed eten en echt voor heel weinig geld. En alle nationaliteiten kan je dus kan je ook echt die gerechten krijgen. En ook al die producten, die groentes en die het fruit en dergelijke. Als je in de supermarkt gaat, dan kan je wel kiezen tussen 7, 8 soorten sinaasappelen van verschillende landen. Dus iedereen kan eigenlijk datgene kopen wat ze graag willen. Ja, Dubai staat ook bekend als een zeer veilig land. Hoe veilig is het land, want jij woont en werkt daar? Ja, nou dat heb ik zelf ook echt gezien, dat het heel veilig is. Nooit enige criminaliteit meegemaakt of vreemde dingen. Nee, absoluut niet. En ja, je kan hier bij wijze van spreken als vrouw, kan je, als je 's nachts buiten op straat wil rondlopen, dan kan dat gewoon heel erg prima, zonder enig probleem. Dat gaat je echt niks gebeuren. Okay. Ja. Jij woont en werkt daar. Hoe kostbaar is het leven daar? Hoe kostbaar is het daar om te wonen? Nou, net zoals in alle mondiale cities, dan zie je dus dat de prijzen voor bijvoorbeeld huisvesting ligt hoog. Dat is hier ook het geval. Nou, is het wel zo dat de laatste 1,5 jaar, zeg maar, na COVID, is er wel, zeg maar, de bubbel die in de prijs zit, die is eruit aan het gaan. Dus de prijzen voor de huur zijn wel gedaald. Maar het blijft eigenlijk op het niveau van grote steden. Zoals Amsterdam of Parijs, een beetje
dat niveau, dat zit je wel met de prijzen qua huur. En ja, voor de rest, ja, het grootste geld gaat eigenlijk zitten in huur en de voorzieningen zoals gaslicht, water, internet. Daar gaat eigenlijk het grootste gedeelte van het geld in zitten, want qua levensonderhoud, qua eten en drinken, ja, dat is juist goedkoper in vergelijking tot Europa, vind ik. Ja, hoe zit het belastingssysteem daar in elkaar? Is het hoog, is het laag, is het redelijk? Nou, Dubai is eigenlijk een belastingvrij, tax-free country, dus geen belastingen. Echter hebben ze wel in 2018 de VAT ingevoerd, dus de BTW, zeg maar. En dat is op 5% gesteld. Dus, maar dat is het enige wat ze hier kennen. Dus aan de andere kant heb je natuurlijk ook geen sociale voorzieningen. Dus alles wordt dan ook vanuit je zelf bekostigd. Maar ja, het is een tax-free country. Dus ja. Dat betekent de gezondheidszorg, die moet je zelf betalen? Ja, je hebt dan je eigen verzekering die je dan aanschaft. Je hebt allerlei verzekeringen hier. Je kan het... ja, wat daarin ook zoveel mogelijk verzekeren als je zelf wil, of gewoon een klein gedeelte verzekeren. Dat is heel goed geregeld. Als je hier werkt, dan dient jouw werkgever de verzekering voor jou af te sluiten. En je hebt hier zoveel soorten klinieken. Qua healthcare is het ontzettend goed geregeld. Geen wachtlijsten. Je kan altijd zo terecht. Ja, dat is wel echt een hele grote plus van Dubai, vind ik. Hoe zit hun banking en financing systeem in elkaar? Ja, dat is banking en financing. Ja, in deze tijden is de banking wel, geloof ik, een beetje wat lastiger geworden met alle compliance regels. Maar Dubai doet gewoon goed mee. Er zijn een aantal grote banken hier waar je gewoon je banking kan probleemloos kan uitvoeren. Ja. Ja. Wat zou je Surinamers aanbevelen die Dubai nog nooit eerder hebben bezocht, hoewel wij het ook nou moeilijk hebben met COVID om het land uit te reizen, maar in geval we ooit eens weer vrij mochten reizen, wat zou je ze aanbevelen? Ja, ik zou ze willen zeggen, laat je nooit misleiden dat het hier heel erg duur is qua accommodatie als je hier naartoe wil komen. En ook qua prijzen voor de vliegreizen. Er zijn echt gewoon hele leuke aanbiedingen te verkrijgen. Ik had laatst iemand, een klant van mij, die was overgevlogen en die had een retourtje voor 250 euro. Wat natuurlijk gewoon echt een heel laag bedrag is. En hij logeerde in een hotel en hij heeft daar... geloof ik, voor 150 euro voor 7 nachten gezeten. 150 euro voor 7 nachten? Ja. Oké. Okay. Ja, en welke plaatsen zou je ze aanbevelen om te zeggen, daar moet je toch even zeker gaan? Nou, wat je echt gezien moet hebben is absoluut Palm Jumeirah. Het is gewoon erg mooi. The Point, daar kan je gewoon heel mooi zien. Atlantis, natuurlijk Burj Khalifa, Burj Al Arab. En het mooie is dat al deze plekken, daar kan je gewoon kosteloos bezoeken. Dus daar hoef je echt niet veel geld voor uit te trekken. Het is gewoon daar en je kan het gewoon bezoeken. En alles en al die mooie plaatjes schieten. Malti Puthai, mag ik je dankzeggen voor dit gesprek. En veel succes waar je woont en werkt in Dubai. Graag gedaan, dankjewel hoor. Ja. Minister Amar Ramadien van Volksgezondheid heeft op dinsdag 27 april met zijn directieteam, bestaande uit Rakesh Gayadar Sokul, Tanya Sarohman Kyoasen en Diana Koswal, een werkbezoek gebracht aan het Psychiatrisch Centrum Suriname, een instelling die zorg biedt aan mensen met psychiatrische en psychosociale problemen. Er werd een presentatie over het beleid van het PCS gehouden door de algemeen directeur Raj R. Jatnanasingh en de waarnemend medisch directeur Rudy Dwarkasingh. Naast het beleid van de instelling werden ook de problemen op het gebied van beleid, financiën en medische voorzieningen personeel aan het team voorgelegd.
Tevens bracht de directie enkele mogelijke oplossingen voor de problemen en toekomstplannen in kaart. Tijdens het geheel werd er ruimte ingelast voor een vragen- en discussieronde. Het ministerie van Juspol laat via een persbericht weten dat in de zaak van de op vrijdag 17 april onderschepte en in beslag genomen 100 containers met vermoedelijk illegaal hout het onderzoek voortduurt. Alle 100 containers zijn in beslag genomen door de politie. Dit waarbij alle nodige stappen worden genomen om deze zaak uit te raffelen. Daarbij is onder andere van belang de exacte kwaliteit en kwantiteit van de inhoud van de containers vast te stellen. Hierbij is gedegen onderzoek nodig. Dit houdt in volledig uitladen, meten, scannen en alle andere relevante onderzoekingen. Afdoende ruimte is hierbij cruciaal. Daar de haven daar niet beschikt voor is, heeft de politie besloten de lading te verplaatsen naar een ruimte daartoe beter geschikt is. In dit kader is heden gestart met het transporteren van 30 containers. Deze lading is onder politiecontrole naar een lading verplaatst voor nader onderzoek. De Surinaamse bank, DSB, heeft woensdag 28 april bekendgemaakt dat de opnamelimiet per kas van de Amerikaanse dollar wordt gewijzigd. Per maand mag nog maximaal $800 per persoon worden opgenomen. Het is mogelijk om meerdere keren per maand geld op te nemen, maar dan tot het bedrag van $800. De kosten bij een cashopname bedragen 2,5% van het op te nemen bedrag, zo laat de bank ook weten. Euro's kunnen nog wel gewoon zonder enige beperking worden opgenomen. Daarnaast benadrukt de DSB dat bij stortingen van meer dan €500 en meer dan $5,000 onderliggende stukken dienen te worden aangetoond en dat een herkomstverklaring ingevuld moet worden. De bank meldt tot slot dat lokale overboekingen in SRD, euro en US dollar, via internetbanking en via de mobile banking app kosteloos, veilig en snel zijn.